ga beginnen. Tijdens de ceremonie draagt iedereen een toga, behalve ik, omdat ik het Ius promovendi niet bezit. Hierdoor lijkt ik een imposter, niet de real deal. Ook al heb ik bijna al dit werk gedaan. Die zijn niet mijn woorden. Ik ben Sandy Faes. Ik ben de voorzitter van de werkgroep Iedereen Professor bij Nieuwe Academy. Ja, zoiets bestaat. Maar die waren de woorden van Dominique Kroek, universiteit, hoofddocent bij Universiteit Twente. In reactie van de vraag, neem maar een voorbeeld van gebrek van erkenning. En ik denk dat als in elke organisatie zo'n... Nederlands moeten praten. En ik ga dat uitleggen waarom. Maar die gaat het in Nederlands worden. Ja, dank je. Ja. Ja. Yes. En ik denk dat als een senior lid van elke organisatie... zo'n dergelijke gevoel houdt... dan dat organisatie behoefte heeft aan zelfreflectie. En niet alleen een beetje... helaas is dit in de Nederlandse universiteiten niet gebeurd. Ook niet in de afgelopen 10 jaar. Toen eigenlijk meestal door internationalisering de discussie over Ius promovendi voor de PI's, de principal investigators, op tafel kwam. En aan de Young Academy hebben we taak op ons genomen om de discussie op gang te brengen. En in gesprek gegaan met alle betrokkenen. Eigenlijk 10 maanden zijn we in gesprek, sinds 1 april. We hopen dat ook vandaag dat kunnen gewoon verheffen tot een niveau dat eigenlijk past bij de wijsheid dat wij voor onze universiteiten wensen. We hadden een hele uitstekende moderator, facilitator voor de dag, Ineke Slauter, die voormalige. Voorzitter van de KNW. En we hebben ook het hele programma met haar afgesproken. Maar helaas, gisteren hebben we gewoon het slechte nieuws gehoord dat vanwege persoonlijke omstandigheden kan alleen online bij ons zijn. We hebben een dagheld, Yuri Tijding. Hij is bereid, was bereid om in te springen. Hij is lid van onze team, lid van de Young Academy en ook een beetje ook onze house psychiater. Hij heeft ook de beste laatste technieken en daarom hebben we haar gevraagd om hier te komen. Yuri, ja. Jij bent er. Ja. Ja, dankjewel. Ben ik goed te verstaan zo? Ik denk het wel, ja. Ja, ik ben dus geen Ineke Sluiter, dat kunnen jullie denk ik zien. Ik ben wel heel blij dat ik... vandaag hier met jullie van gedachten kan wisselen over het Iedereen Professor en dat we het Iedereen Professor debat kunnen gaan voeren. En toen ik werd gevraagd, toen zei ik ja, maar ik moest toch wel een patiënt, ik had eigenlijk nog een afspraak vanmiddag met de patiënt en toen legde ik uit, ja, ik heb een debat waar ik naartoe moet en dat is het Iedereen Professor debat en die patiënt. Die begreep het eigenlijk niet zo goed. Wat is het dan voor debat? Toen probeerde ik het uit te leggen. En toen zei ik van ja dat is of wij nou wel of geen toga mogen dragen tijdens een ceremonie. En toen zei die patiënt, ja, maar je mag toch eigenlijk gewoon dragen wat je wil. En toen zei ik, ja, nee, zo, die toga is wel heel erg belangrijk. Die heeft een hele belangrijke waarde. Ja, wat is die waarde dan? Vroeg die patiënt. En toen merkte ik... dat ik helemaal niet kon uitleggen waarom dit nou zo belangrijk is. Ik heb het geprobeerd, ik heb het gehad over veiligheid, ik heb het gehad over hiërarchie. Maar het lukte me niet in dit telefoongesprek om deze persoon te overtuigen van dat het heel belangrijk is. Ik hoop dat we vandaag na 2 uur, 2 uur debat, met elkaar van gedachten wisselen, dat we daar... wel verder in komen. En daarvoor hebben we jullie ook nodig. Dit debat is denk ik heel erg belangrijk om juist een veelheid aan perspectieven te kunnen verzamelen. We hebben een heel mooi programma samengesteld met mooie panelleden die verschillende perspectieven zullen vormgeven. En we hebben ook heel veel ruimte voor het debat. Misschien voordat we het programma even met elkaar doornemen, dacht ik van, we gaan eerst de vraag, dat is hier, pak je telefoon eruit, even erbij. Ga naar de website van menti.com
En dan hebben we een eerste vraag, want we willen eigenlijk weten, wie zijn jullie? Nou ja, wie zijn jullie? Hè? Als ik dat als psychiater vraag, is dat wel een hele moeilijke vraag, maar dit gaat over jullie functie. Ja, hierboven staat nog de code, ja. 1184. Kijken hoeveel... Ik geef even de tijd. Is het gelukt? Nee, niet ingevuld. Nou... zijn het nou 61 mensen of zijn die duimpjes, dat is denk ik dat iemand een goede vraag vindt en er zijn dus 66 mensen die het hebben ingevuld. Het is ook belangrijk, het is ook online wordt dit uitgezonden, dit debat. Dus we hebben ook mensen online en we zullen ook de ruimte geven aan de vragen die daaruit voortkomen om daar ook op terug te komen. In ieder geval, dit is een beetje de tussenstand wie er is. Ik ben altijd dan wel heel benieuwd wie die anders dan is. Ja, ja. Misschien zijn er meer hoor, maar ik ben senior onderzoeker bij een KNW-instituut en ik begeleid de promovendi, maar ook ik heb geen Ja, we hebben ook microfoons, maar dankjewel. Ja. Nou, dit is denk ik een mooie afspiegeling ook om een goede discussie te hebben. Hier met elkaar in de zaal. Laten we naar de volgende slide gaan. Dat is namelijk het programma, neem ik even met jullie door. We beginnen met een toelichting, verder de toelichting van onze voorzitter, Marie-José. Die zal nog wat verder ingaan op wat het precies is, het Iedereen Professor beweging, wat het precies is. Daarna hebben we nog een aantal andere vragen. En dan hebben we pitches van 4 panelleden. Die krijgen ongeveer 7 minuten de tijd om een stelling te bespreken. Ik zal daar nog wat aanvullende vragen aan stellen. En dan vraag ik hen na het bespreken van de stelling om plaats te nemen. Hebben een discussie met de zaal. Dus dan heb ik jullie ook echt nodig om vragen te bedenken. Het is ook een uitnodiging alvast. Hebben jullie tijdens de pitches vragen? Schrijf ze eventjes op. Want er is daarna uitgebreid de tijd om die te bespreken nadat alle pitches zijn geweest. Daarna hebben we nog weer een paar vragen via de Mentimeter. En dan sluiten we de middag af met de reflectie weer van Marie-José. En nog wat afsluitende woorden van Sandy. Dat is een beetje in het kort. Nog een paar huishoudelijke mededelingen. Graag de telefoon op stil. En een andere is dat we een verslag maken van deze bijeenkomst. En dat we de hoogte en de dieptepunten, die zullen we daar opschrijven. Die zal beschikbaar zijn op de website van de Jonge Academie. Goed, voor zover zijn er vragen. Ben ik nog dingen vergeten te bespreken? Misschien over de taal? Ja, de taal. De taal is de voertaal voor vandaag is Nederlands, maar vragen mogen in het Engels gesteld worden. En zo mogelijk zullen er ook antwoorden in het Engels volgen. De taal is wat ons betreft fluïde. Dat kan in het Nederlands en dat kan in het Engels. Ja. Kan die QR-code nog een keer op het scherm komen? Dat kan ik zelf niet. Dus nu ga ik kijken of... Ja... Maar de techniek is supersnel. Dan wil ik heel graag Marie-José aan het woord geven. Ja, goedemiddag allemaal. Ik ben Marie-José van Tol. Ik ben nu de voorzitter van de Jonge Academie. En ik vind het heel mooi dat we in dit Jonge Academie of in dit Iedereen Professorjaar dit debat met elkaar gaan voeren. Maar voordat we een debat over iets voeren, is het goed om te weten waar hebben we het precies over. En dat zal ik in de komende kleine 10 minuten uitleggen. Wat bedoelt de Jonge Academie met Iedereen Professor? Universitair docenten, hoofddocenten en hoogleraren zijn in heel veel dingen gelijk. Ze doen namelijk hetzelfde.
Ze vragen beurzen aan, ze hebben een eigen onderzoekslijn, ze doen aan peer reviewing en ze begeleiden ook promovendi. En heel terecht, dit gaat ook over onderzoekers die niet in de universitaire functieprofielen zitten. Maar wat ze mogen is niet gelijk tussen deze drie, deze groep. Zo mogen alleen hoogleraren, dat is in de recente geschiedenis veranderd, een toga dragen, de titel professor voeren, zitting nemen in leescommissies, en dit is aan universiteiten niet hetzelfde, bij sommigen mag dat wel, en vooral niet hun eigen promovendi promoveren. Dat is alleen toebedeeld aan hoogleraren. En dit verschil vinden wij bij de Jonge Academie vreemd, want gelijke plichten is gelijke rechten. En daarom zeggen wij iedereen professor, maar niet iedereen hoogleraar. Dan even uitleg wat bedoelen wij met een professor. En wij zeggen een professor, dat is een academicus in de functie, of een equivalent daarvan, van universitair docent, hoofddocent of hoogleraar, die expert is op een vakgebied en zelfstandig onderzoek uitvoert, opzet of opzet uitvoert, beoordeelt en begeleidt. En wat is dan een hoogleraar? Dat is een professor met het academisch functieprofiel van een hoogleraar. En het functieprofiel beschrijft de zwaarte van de taken en verantwoordelijkheden. En hierbij kun je denken aan onderzoek, onderwijs, leiderschap, valorisatie, visie, strategie, management, kwaliteitswaarborging, diversiteitsbeleid, integriteit en open science. Daar komt dus meer bij. Dus dat is eigenlijk wat iedereen professor is in een notendop. Het loskoppelen van de rechten rondom promoties van die functieprofielen. En wat ons betreft mag iedereen, dus iedereen in deze functieprofielen, een toga dragen, de titel professor voeren en zitting nemen in leescommissies. En dan, indien we daar dat passend vinden, of daar moeten we denk vooral over hebben, het promotierecht. Dus het recht, als je promovendi hebt, om die te mogen promoveren. Dus in het kort, gelijke plichten is gelijke rechten. Koppel die rechten en die profielen van elkaar los. En indien passend het jus promovendi. Behoud de functieprofielen en bevorderingsmogelijkheden. Dat vinden wij ook belangrijk. We zeggen niet, we zijn allemaal professors, geen verschil meer in de taken of de zwaarte van de taken die je hebt. Die willen we houden. En bevorder dan wel volgens heldere criteria met oog op die taken en verantwoordelijkheden. Waarom is dit belangrijk? Voor ons is het belangrijkst ere wie ere toekomt. Als je de taken daadwerkelijk doet, dan is ook aan jou die schitterende eer om iemand het doctoraat te mogen toebedelen. Ook vinden we het onwenselijk dat het nu lijkt dat hoogleraren echtere wetenschappers zijn dan die universitair docenten en universitair hoofddocenten. Qua expertise zijn zij gelijk en hebben ze vaak precies dezelfde kennisniveaus. De afvlakken van de hiërarchische structuur en afhankelijkheid van hoogleraren vinden we ook heel belangrijk. En daarbij kan het ook een kunstmatige schaarste oplossen. Dat is in sommige faculteiten meer dan in andere, maar soms is er vanuit het formatiebeginsel geen plek voor nog een hoogleraar en blijf je je hele leven misschien wel universitair docent, terwijl je in alle taken wel ook zowel geschikt bent als ook ze uitvoert. En daarbij is het ook in afstemming met internationale praktijk, maakt het ook makkelijker voor internationale wetenschappers om het Nederlands systeem gelijke rechten te behouden. En is het ook mooi als je kunt zeggen dat je professor bent, want in andere landen kan het, als je bijvoorbeeld voor een subsidie strijdt, heel raar zijn als je al 10 jaar gepromoveerd bent en je bent nog steeds assistant professor of zonder de professortitel. En waarom nu? Nou, wat ons betreft past dit heel goed bij erkennen en waarderen. Dus waar het gaat om de taken die je doet en de verantwoordelijkheden die je daarbij krijgt. Het kan bijdragen aan een afvlakking van de hiërarchische structuur. En daar is het vooral eigenlijk van het domein van die universitaire aula. Alles wat rondom de promoties gaat en waar de expertise centraal staat, is die hiërarchie niet zo belangrijk. Als we het verder hebben over meer de werkgevers of de verantwoordelijkheidstaken, kan die wel heel belangrijk zijn. We maken hierbij ook maximaal gebruik van expertise, omdat een promotieteam gevuld kan worden door de mensen die de best passende expertise hebben om een project te begeleiden. En ook een leescommissie kan geheel bestaan uit mensen met de betreffend en de nodige kennis.
En daarbij ook, veel hoogleraren vinden het ook wel heel veel om zoveel promovendi te hebben. Soms zijn dat er wel 10, 20 en nog wel veel meer komt voor. Dus ook hierbij kan de werkdruk in die primaire verantwoordelijkheid van het begeleiden van promovendi eerlijker verdeeld worden. En leiden tot een wat meer verantwoorde begeleidingslast en daarmee ook kwaliteit van de begeleiding voor de promovendus. Wat moet er dan gebeuren? Nou, we moeten het er wel over hebben, wat is dan nu een hoogleraar? En wat past er allemaal bij die functies en de verschillende functieprofielen? En dat houdt ook niet alleen op met het alleen veranderen of het ervoor zetten van de titel professor. We moeten ook bedenken, als we een overleg hebben, waarom nodigen we hier eigenlijk alleen hoogleraren uit? Is het niet passender, gezien het de inhoud van het onderwijs en onderzoek is, om hier ook mensen in een andere functie bij te betrekken? En verder moeten we het vooral ook hebben over dat jus promovendi. Maar dan moeten we ook bedenken, hoe moet dat promotieteam er nou uitzien? Wie moet er daarin zitten? Hoe gaan we daar om met senioriteit en verschillen daarin? Hoe gaan we om met het jus promovendi voor bijzonder hoogleraren? En hoe gaan we om met verzekeren van uitstekende kwaliteit van begeleiding? Dus wie krijgt die license to supervise? En wie is bekwaam om een promovendus te begeleiden? Want dat is natuurlijk het allerbelangrijkst. Dus dan rest eigenlijk voor mij maar één vraag. Iedereen professor, waarom niet? Ja, waarom wel en waarom niet? Dat is denk ik een vraag die we proberen vandaag te beantwoorden. Dank je wel. Dit is een hele mooie kick-off van het Iedereen Professor debat over waarom wij namens de Jonge Academie hier dit zo belangrijk vinden. En daarom wil ik direct ook de eerste panelist naar voren halen. Dat is Marjolein Antheunis. Zij is hoogleraar communicatie en technologie en vice-decaan onderzoek. En zodanig ook verantwoordelijk voor onderzoek en de Graduate School. Aan de Tilburg School of Humanities and Digital Sciences. En in het voorgesprek kwam ik er ook achter dat ze ook DJ't op de nacht van de professoren. En daar is haar naam DJ Korsakov. Het woord is aan jou. Dankjewel. Ja. Dankjewel dat ik hier mag staan. En namens Tilburg University, zo zie ik het ook een beetje. Ik vind dat ik hier een belangrijke taak heb. Fijn om te zien dat er nog meer mensen van Tilburg zijn. Ik wil eerst één ding voorop stellen. Ik vind dat er in het promotietraject totaal geen onderscheid gemaakt meer moet worden tussen het functieniveau. Dus bij blijkende geschiktheid moet iedereen dezelfde plichten, maar dus ook de rechten hebben. Je hebt de verantwoordelijkheid, dus mag je ook de erkenning krijgen. Er zijn talloze argumenten voor en diverse argumenten zijn net ook al in het presentatie van voorgekomen. De rechten zijn wat mij betreft formeel, dus het jus, als dat is toegekend bij geschiktheid, maar ook het dragen van de toga, dus meer ceremonieel. En ik hoop dus ook van harte dat de oproep van Iedereen Professor gehoor krijgt. En gelukkig zien we dat al bij verschillende universiteiten. Echter ben ik het met één argument in het pleidooi van de Jonge Academie niet eens. En daarover gaat mijn stelling. En mijn stelling luidt, iedereen professor heeft geen invloed op de sociale veiligheid op de universiteit. Die wordt niet slechter daardoor, maar ook niet beter, denk ik. En met dat laatste wordt wel eens geschermd natuurlijk in de argumentatie voor iedereen professor. En de reden waarom ik denk dat het niet uitmaakt, is dat de afhankelijkheid in onze organisatie altijd blijft. We hebben heel veel verschillende functies. Een opleidingsdirecteur, een voorzitter van een werkgroep, een voorzitter van een bevorderingscommissie, een vice-decaan onderzoek. Zo kan je nog wel een tijdje doorgaan. Een labverantwoordelijke, een PI van een onderzoeksproject. En dergelijke rollen zijn nodig, denk ik, om een universiteit draaiende te houden en goed draaiende te houden. Echter moet je voor die functies, gelukkig, voor die rollen, zo moet ik het zeggen, in ieder geval toch bij ons, niet hoogleraar zijn. Dat zijn ook vaak UD's en UHD's, gelukkig. Maar deze rollen, welk functieniveau je ook hebt, deze rollen zorgen wel voor verantwoordelijkheid, maar ook afhankelijkheid en verschillen in macht.
En dat kan een context zijn, zo hebben we ook gelezen, waarin sociale onveilige situaties ontstaan. Dit blijft wat mij betreft dus bestaan, ook als straks iedereen professor is. Bovendien zien we dus aan de universiteit dat we deelnemen in heel veel verschillende teams. We zitten in een begeleidingsteam van een promovendi. We zitten in een werkgroep. We zijn onderdeel van een afdeling, van een onderzoeksgroep, van een onderzoeksproject, et cetera. En die afhankelijkheden lopen dus door die verschillende teams heen. Dus je kan niet zeggen dat het moment dat er binnen één team totaal geen afhankelijkheid is en geen hiërarchie is, dat die er niet is. Dus door iedereen professor te maken in een promotietraject en gelijke rechten en plichten te geven, nogmaals wat ik toejuich, maar dat betekent niet dat iemand op zijn werk geen afhankelijkheidsrelaties meer zal hebben en ook niet per se binnen dat begeleidingsteam, want er zijn wellicht afhankelijkheidsrelaties die daarbuiten in andere contexten ontstaan. Kortom, iedereen professor heeft geen invloed op sociale veiligheid binnen de universiteit. Dankjewel, Marjolein. Applaus. Ik ben nog niet helemaal overtuigd. Wat ik zit te denken aan een afhankelijkheid van een hoogleraar die jou uiteindelijk de stempel moet geven om wel of niet door de hoepel van de promotie te springen. En dan ben je volledig afhankelijk van die ene persoon, de promotor. En die zie je misschien heel, heel weinig. Terwijl juist als je het promotierecht ook daadwerkelijk aan de UD of de UAD zou geven, dan zou die afhankelijkheid van die persoon zijn met wie je wel, misschien wel een veel betere band hebt. Hoe dat die hiërarchie daar wel degelijk van invloed zou kunnen zijn op de sociale veiligheid. Hoe kijk jij daar tegenaan? Twee dingen. Eerst het laatste is dat je zegt van, als je dat met een UD of UHD zou zijn, zou de band beter kunnen zijn. Ja, maar dat geldt ook voor een hoogleraar. Ik denk dat dat niet uitmaakt. Iemand begeleidt jou en zodoende is er al een machtsverschil. Welk functieniveau dat ook is. En zowel, zie ik ook als directeur van de Graduate School, zien we dingen soms mislopen bij begeleiding als het om een hoogleraar gaat. Maar net zo goed bij een UD of UHD die het juist heeft of ook die het juist niet heeft en gewoon dagelijks begeleider is. Dus dat is geen garantie, denk ik, wat mij betreft. En op het moment dat die hoogleraar er niet meer bij betrokken is, of als jij die hoogleraar of als jij het juist hebt en zodoende minder afhankelijk bent van die hoogleraar, kan je nog steeds op andere vlakken, in andere teams, nog wel die afhankelijkheid hebben. Dus het is denk ik een utopie om te denken dat we binnen de universiteit, binnen geïsoleerde teams, volledig vlakke structuren kunnen creëren. Dat is helaas niet zo en het is denk ik een bijkomstig effect van, ja, dat je verantwoordelijkheden hebt en verschillende rollen hebt. Dankjewel. Dan wil ik je graag uitnodigen. Dan mag je plaatsnemen. En dan gaan we door naar de tweede panelist. Overigens, we hebben afgesproken dat we elkaar mogen tutoyeren. Naar de tweede panelist. Panelist is eigenlijk wel een vreemd woord. Of is dat een Nederlands woord? Ja, mag. Ja, oké. Okay. Dan gaan we naar Joost Frenken. Joost Frenken die is natuurkundige, KNW-lid en decaan van de Faculty of Sciences Engineering aan de Rijksuniversiteit Groningen. Hij staat bekend als een voorstander van iedereen professor. The floor is yours. Ja, dankjewel. Ja, ik heb het idee dat ik hier sta te preken voor het koor. De stelling die ik heb, ik ga hem niet helemaal opnieuw oplezen, maar hij is voor mij verbonden met mijn eigen geschiedenis. Ik vond het heel leuk dat we net begonnen met het kiezen van in welk vakje je thuis hoort. En ik heb in bijna al die vakjes gezeten. Ook het vakje anders, want ik heb ook een deel van mijn carrière gezeten bij een van de nationale instituten, zelfs bij twee van de nationale instituten. En ik moet zeggen dat, ook al zit ik nu bijna aan het eind van mijn professionele carrière, ik voel echt hier nog steeds het onrecht. Ja, ik heb dus, ik word gedreven door zo'n misschien wel overmatig sterk drang in de richting van rechtvaardigheid. En ik heb het destijds beleefd als een grote onrechtvaardigheid om zelf niet de eer te krijgen voor de eerste paar promovendi
En dat waren misschien wel mijn beste promovendi. He, er wordt tegenwoordig gesproken over kwaliteitscontrole en dat soort zaken. En dat je het eerst maar eens moet leren onder de leiding van een ander. Maar dat waren gewoon mijn beste ideeën. Dat waren gewoon mijn beste promovendi. En omdat ik er nog niet zoveel had, waren dat ook nog eens een keer de promovendi die ik het meest intens begeleid heb. Ja, dit was natuurlijk ook mijn ticket naar een professionele academische erkenning en carrière. Dus ik heb natuurlijk extra mijn best gedaan. En dan is het heel raar als je aan het eind van dat traject, waarbij je het basisidee zelf hebt geformuleerd, je hebt daar een heel mooi onderzoeksvoorstel voor geschreven, waar je het zelf het geld dus mee hebt binnengehaald. Vervolgens heb je zelf die geweldige personen geworven die dat werk dan doen. Die heb je van A tot Z begeleid en gezorgd dat die op tijd met een geweldig proefschrift en prachtige publicaties gepromoveerd zijn. Maar bij het moment van die promotie zelf staat daar iemand anders met een toga en die deelt die bul uit. Dat is zo'n ongelofelijke teleurstelling. En dan op je cv mag je ook nog eens een keer niet zeggen dat jij de promotor was. Dan kun je wel zeggen ik was de begeleider, maar het staat toch een beetje gek. Daarna vond ik het heel gek toen ik zelf hoogleraar was. En dat was bij mij ultra vroeg, dus ik heb maar een paar van dat soort mislukkingen gehad, zal ik maar zeggen. Ik vond het daarna heel raar dat ik de promotor was, ook in een aantal gevallen, van de promovendi van iemand anders. Dus ik heb heel zorgvuldig op mijn cv staan, deze mensen heb ik niet begeleid, maar ik was promotor. Dat staat natuurlijk heel gek. En ik heb heel zorgvuldig ervoor gezorgd dat ik zelfs niet eens mede-auteur was op artikelen waarvan ik zelf vind dat ik echt niet voldoende inhoudelijke bijdrage aan geleverd had. Maar toch, het is heel raar. Het is een anomalie van het Nederlandse systeem. Nou, tegenwoordig hebben we inderdaad de mond vol van erkennen en waarderen. De term viel al even, dankjewel Marie-José. En dat past daar natuurlijk keurig in. Dus op die manier hebben we op dit moment wel even de wind mee om hier wat aan te veranderen. Nou zijn er gelukkig al voorbeelden van verandering. Ik kom nu uit Groningen. Sinds anderhalf jaar zit ik daar. En Groningen heeft al tientallen jaren geleden het voortouw genomen om het jus promovendi bijna standaard uit te delen aan mensen met een UHD-positie. Wat ze dan deden was dat ze die mensen adjunct professor maakten. Dat is een tijdelijke hoogleraarspositie. Dus je bent dan tijdelijk hoogleraar en automatisch daarmee ben je dan ook de eigenaar van het recht om als promotor op te treden. Maar na zekere tijd vervalt dat, dus in de tussentijd moet je zorgen dat je wel even hoogleraar wordt. Dus dan dat je dat adjunct als het ware kwijtraakt. Nou, inmiddels is de wet veranderd. Dus we hoeven die rare omweg niet meer te volgen. Dus op dit moment is het zo dat we domweg voor elke UHD dat jus promovendi aanvragen. In ieder geval zeker in mijn faculteit, Science and Engineering. Ik maak me nog even af. De wet is een paar jaar geleden veranderd. Het is dus in Nederland wettelijk mogelijk om ook als UD het jus promovendi te voeren. Als tenminste jouw instelling jou dat maar geeft. En wij zijn er nu in Groningen mee bezig om na te denken over onder welke omstandigheden of volgens welke spelregels of via welk mechanisme we daarvoor kunnen zorgen. En de zorgen die in de achtergrond geformuleerd worden, hebben te maken met de kwaliteit. Hoe kunnen we zorgen dat de kwaliteit van begeleiding en de kwaliteit van beoordeling van het bereiken van dat niveau waarop je kunt promoveren, dat gewaarborgd is. Nou, ik wil graag nog, voordat ik helemaal afsluit, nog één woord van waarschuwing naar binnen slingeren. De slogan hier is iedereen professor. Daar ben ik het mee eens, maar misschien is dat niet de strijd die we meteen nu moeten voeren. Marie-José kwam met een totaal pakket aan en dat is heel slim en heel verstandig. Maar misschien is de handigste manier om er te komen, stapje voor stapje. En dan wil ik graag met het belangrijkste beginnen. Dat is niet de toga. Het is het recht om als promotor op te treden. Dus in Leiden hebben wij die nieuwe actie genoemd iedereen jus promovendi. En als we dat eenmaal binnen hebben, komen die andere dingen wel vanzelf. Dankjewel. Ik wil je ook verzoeken om plaats te nemen. Overigens, heb je een vraag, schrijf hem even op. En we hebben ze straks voldoende tijd om daar nog even op terug te komen. Ik zie ook sommigen ook schrijven. Of op hun telefoon. Dan gaan we naar de derde panelist. Dat is Joanna Ili. En zij is assistant professor in Computational Chemistry aan de Faculty of Sciences van de Universiteit van Amsterdam, aan het Van het Hof Institute of Molecular Sciences. En ze is ook voorzitter van het landelijk netwerk Assistant Professors.
Hartelijk bedankt. Ja. Dus zoals jullie horen, kom ik uit het buitenland. En mijn stelling vandaag gaat over de positie van Nederlandse UD's in het internationale landschap. Dus eigenlijk het Nederlandse systeem leidt tot de ondermijning van expertise door het gebrek aan erkenning als professor en de perceptie als gewone assistent. In het internationale landschap wordt het hebben van beperkte professorrechten gezien als een teken van onervarenheid, wat de succeskansen van Nederlandse UD's vermindert. Nou, stel even voor dat wij even een internationale subsidie aanvragen en wij concurreren tegen internationale collega's met exact dezelfde praktische ervaring, maar eigenlijk minder ervaring als je de cv's bekijkt. Dit plaatst eigenlijk Nederlandse UD's in een nadelige positie. Het ondermijnt het werk van UD's, die zelfs budgetten voor de PhD-projecten verwerven uit zeer concurrente regelingen en uiteindelijk marginale erkenning ontvangen. Dus eigenlijk gaat het niet alleen om de toga of de professortitel, maar eigenlijk gaat het over de promotierecht. Als wij het werk doen, wij stappen de uren in, wij nemen de moeite, wij hebben de verantwoordelijkheid voor de papers, voor de boeken en voor de promotie. Dan stel ik gewoon de vraag, waarom krijgen wij niet de transparante erkenning ervoor? Dus dit is mijn stelling. Ik heb daar nog een aanvullende vraag op. Je hebt het over erkenning. Wat is dan de juiste erkenning voor assistant professor? Hoe zou je dat zien? Want het is het use zou wat kunnen zijn, maar hoe zou het in de toekomst er nog beter uit kunnen zien? Dus de juiste erkenning voor het begin is gewoon dat wij ons eigen promovendus kunnen promoveren. Dit betekent niet dat wij niet eigenlijk alleen beperkte rechten hebben, maar de volle rechten als promotor voor de OIOS. En zorgt dat dan automatisch voor dat in het buitenland wij de assistant professors als vol worden aangezien? Ja, eigenlijk wel. Yeah. Omdat er in landen zoals België, Zwitserland, Duitsland hebben sowieso PI's of junior group leaders hebben de promotierecht. Ja. En wij hebben dat hier niet. Nee. En wij doen hetzelfde werk. Ja. Dankjewel. Ik moet ook denken aan dat als wetenschapper krijgen we voortdurend mails waar ze uit het buitenland om uit te worden genodigd voor conferenties, alle andere conferenties in China, herkenbaar. Ja, daar noemen ze mij tenminste wel esteemed professor. En dat voelt altijd heel goed. Maar ik ga toch dat ik daar mag spreken. Maar ik ga toch eigenlijk nooit naar die conferenties toe. Maar dat voelt dan wel eventjes goed. Dan gaan we naar de laatste panelist. En dat is Henk Kummeling. Hij is hoogleraar staatsrecht en rector magnificus van de Universiteit Utrecht sinds 2018. Recent opnieuw benoemd. En de Universiteit Utrecht was de eerste universiteit die iedereen toga invoerde in september 2023. En toen ik Henk net eventjes sprak, en toen vertelde hij, toen vroeg ik hem naar dat moment. En toen zag ik een kleine glundering in zijn ogen. En ik hoop dat hij na het verdedigen van zijn stelling nog even de tijd neemt om te vertellen wat die glundering precies betekent. The floor is yours. Oké. Ja, geweldig. En esteemed professor zijn is natuurlijk ook geweldig, en zeker om zo aangeschreven te worden. Maar mijn secretaresse, Annemieke, af en toe noemt ze mij my rector ever so magnificent. Vooral om mij nederig te houden. Dus al die titels, dat is allemaal leuk, maar je moet er vooral mee om weten te gaan. Toen de eerste Mentimeter-vraag kwam, toen werd heel erg zichtbaar dat ik tot een gruwelijke minderheid hier behoor. Namelijk 3% bestuurders.
Maar de gruwelijke minderheid waar ik het vooral over wil hebben vandaag, was die andere 3%, namelijk die promovendi. En dat vind ik wel een hele bijzondere gewaarwording. Als ik, ik heb het ander ook al eens gezegd, als ik kijk naar die handleiding die de jonge academie heeft gemaakt over iedereen professor, dan komen er wel promovendi in voor, maar vooral als subjecten om te hebben. En niet om te zijn. En wat mij betreft, ook als bestuurder, maar ook als hoogleraar, is mijn grootste zorg, hoe zorg ik ervoor dat die promovendi een goede begeleiding krijgen? En ik zou eigenlijk hopen dat in het denken over verdere, noem het maar, ontwikkelingen, ook binnen de academie, vooral centraal komt te staan van hoe zorgen we nou voor dat die jonge onderzoekers zo'n optimaal mogelijke begeleiding krijgen. En dan komt de vraag aan bod van, ja, wat heb je dan nodig om als begeleider te kunnen optreden? Nou, we hebben natuurlijk allemaal van die aanloopfuncties ook bij ons. Dat heb ik straks ook allemaal meegemaakt. Ik heb net als jij volgens mij ook al die rollen vervuld en die functies vervuld. Waarbij in mijn omgeving altijd standaard allerlei onderzoekers, ook UD's, betrokken werden bij promotieprojecten. Maar voor mij is het heel erg belangrijk dat we het just promovendi pas gaan uitreiken aan iemand op het moment dat de betrokkenen bewezen heeft dat hij in staat is om promoties goed tot een einde te brengen. Mensen te begeleiden in een hele kwetsbare fase van hun leven bij hun eerste grote onderzoek dat ze verrichten. Dat moet zeker zijn. En als we dat hebben, dan kunnen we het just promovendi toekennen. Dat is wat mij betreft ook helder. En wat we ook zien in Utrecht, is dat we dat in de laatste jaren in toenemende mate hebben gedaan. En ik zie natuurlijk allemaal pockets nog waar mensen ingewikkeld doen, waarbij de hoogleraar zegt van ja, maar ik ben degene die het doet en ik wil geen promovendi in de buurt hebben, want we hebben al iemand met het just promovendi. Nou, die speuren we op en die worden in beeld gebracht en dan praten we met de decaan en dan gaan we kijken of we daar passende oplossingen voor hebben. Maar in ieder geval, het gaat over de vraag, hebben we mensen in huis die in staat zijn om de begeleiding goed te verrichten? En als we dat bewezen hebben, en dat komen vast nog wel vragen over, dan hebben ze het just promovendi. En als ze het just promovendi hebben, dan kunnen ze in ieder geval in onze context eigenlijk alles doen wat hier als beklagenswaardig niet mogelijk lijkt te zijn. Namelijk, je kunt eerste promotor zijn, je bent lid van een promotiecommissie, je bent lid van een begeleidingscommissie. Je hebt dezelfde rechten, ik was ook heel verbaasd over in de handleiding te lezen, of in ieder geval een noot, dat in sommige universiteiten het kennelijk zo is, dat je dan niet mag meebeslissen over cum laudes of zo. Flauwekul, iedereen, als je eenmaal deel uitmaakt van een promotiecommissie, of je nou promotor bent of niet, dan heb je dezelfde rechten, heb je ook hetzelfde stemrecht, heb je evenveel gewicht. En ik geef toe, het heeft wel tijd gekost, ook in Utrecht, maar we hebben inderdaad vorig jaar gezegd, op aandringen ook van jullie initiatieven, maar ook van Athena's Angels, van ja, als we dat nou eens even goed doordenken met elkaar, en we willen ook het misverstand voorkomen dat de mensen die achter die tafel zitten, dat die in verschillende posities zitten en dat de vragen van de een minder waard zijn dan de vragen van de ander. Nou, dan zeggen we, weet je wat, mensen die toga aan willen trekken en die achter die tafel zitten, die moeten die toga maar vooral aantrekken. Dat is wat ons betreft geen probleem. Dat heb ik inderdaad met de decanen ook besproken, individueel. Dat hebben we een keer in het college voor de promoties besproken. Dat was een fluitje van een cent. Ik heb in 5 minuten dat met de collega's doorgesproken. En ik de vraag beantwoordend die de voorzitter net stelde. Van nou, en de keer daarop bij ons college voor de promoties zag ik ook allemaal glunderende decanen zitten. Want die hadden allemaal hele positieve feedback gekregen. Afgezien van een paar hele boze natuurlijk hoogleraren die natuurlijk het hele ambt naar de galamiezen zagen gaan. Maar dat is in ieder geval iets wat bij ons eigenlijk een soort van standaard patroon nu is. En nou, dat is denk ik een van de belangrijkste dingen die ik zou willen zeggen. Het tweede punt wat ik nog even wil zeggen, en een beetje bij de anekdote aansluitend bij van de voorzitter in het begin. Ik vind het natuurlijk juridisch gezien, ik ben jurist, ook wel heel mooi dat je een onderscheid gaat maken tussen een professor en een hoogleraar. Maar als jij al niet uitgelegd kunt krijgen waarom een toga relevant is, dan zie ik echt niet hoe je uitgelegd gaat krijgen wat het verschil is tussen een professor en een hoogleraar. Wat mij betreft is, ja, je kunt zeggen wat je wilt, maar een professorentitel, als je die nodig hebt om in het buitenland te kunnen acteren, be my guest. Het is geen beschermde titel, moet je vooral niet nalaten. Ik zou het ook zeker doen, als dat op een nadeel was. Maar in de context van Nederland, waar we hier te opereren hebben, denk ik dat het een ingewikkeld ding is. En ik denk ook dat het nuttig is om je te blijven realiseren, en dat heeft Marie-José ook denk ik helder gemaakt, dat het promotierecht als zodanig is niet het centrale recht van het hoogleraarschap. Ja, dat hoort er dan wel bij, maar daar liggen heel andere en zwaardere verantwoordelijkheden bij, waar je vervolgens denk ik wel heel veel rekenschap mee moet houden. Ten slotte nog één ding over de vergelijkingen die van het buitenland, de anomalie. Ja, er zijn nogal wat buitenlanden waar iedereen professor is. En dat hoor ik bijvoorbeeld ook, dat heb ik recentelijk nog eens nagevraagd bij onze Vlaamse collega's. Maar die zeggen ook, ja,
daar zitten wel grote problemen aan. Want iedereen is dan professor en heeft het just promovendi. Maar we hebben ook heel veel ongelukken in promotietrajecten. Dus ik kom weer terug bij het oorspronkelijke idee wat ik net ventileerde. Wat mij betreft kunnen we van alles en nog wat doen rondom het just promovendi. Dat is wat ik een mooie gedachte ook in Leiden. En we moeten vooral mensen die bewezen hebben dat ze die goede begeleiding doen, in staat stellen om dat ook zelfstandig verder te kunnen doen. Hè? Ook als eerste promotor, dat soort zaken. Maar ik blijf erop hameren dat het eerste en belangrijkste blikveld wat we moeten hebben, hoe zorgen we er nou voor dat de promovendi, de jonge onderzoekers, daadwerkelijk de begeleiding krijgen die ze verdienen in hun startfase van hun carrière. Dank jullie wel. Ik heb nog één vraag daarover. Je noemde dat het ambt naar de galamiezen zou gezien worden. Waar zit die angst precies in? Ik denk dat dat een hele belangrijke angst is om ook hiervoor het voetlicht te krijgen. Ja, kijk, ik denk dat dat heel erg samenhangt. Maar goed, ik heb daar zelf geen onderzoek naar gedaan, alleen in anekdotische zin. Aan de ene kant natuurlijk de toga een buitengewoon ceremoniële rol toebedeeld. Ik van ja, eerlijk gezegd, mij interesseert dat eerlijk gezegd niet zo geweldig zo. Tegelijkertijd, veel mensen zien dat ook als een vorm van statusverlies. Hè? Ik heb ook oud-rectoren op de gang bij ons in het bestuursgebouw hardop horen knetteren, zo van, ja, bij jou is alles maar mogelijk. Hè? Dat zou in mijn tijd niet gebeurd zijn. Ja. Dat is te maken met, van ja, maar dat is een soort van status-idee wat bij een hoogleraarschap hoort. En dat moet je niet onderuit halen. En ik denk dat is wel een ander punt natuurlijk wat heel erg speelt. Status wordt, althans, dat hoogleraarschap wordt altijd heel erg geplaatst in, zeg maar, meer zijn of meer betekenis hebben dan anderen. Maar ik denk dat het vooral meer verantwoordelijkheid hebben en dragen en laten zien is. En daar hebben we nog wel eens wat discussie over. Ja, ja, dat is een interessant en belangrijk perspectief. Dank je wel, Henk. Nu kennen we de vier panelists. Panelleden. Ja. Kan ook. Panelist, panelleden. We hebben nog een aantal vragen voor jullie. Dus als we de Mentimeter zouden kunnen starten. Ja. Mogen wij dan ook meedoen of niet? Ja. Oké. Okay. Vooruit. Dan gaan we naar de eerstvolgende. Wacht nog heel erg. Ik was te snel, denk ik, hè? Ja. Kijk, welke van de volgende argumenten voor iedereen professor vind jij het meest overtuigend? Gelijke taken, gelijke erkenning. Het versterken van de internationale positie van de Nederlandse academie. Of de derde, de titel van professor hoort bij het expertiseniveau, niet bij de functie. Ja, kijk. Dit gaat behoorlijk naar de gelijke taken, gelijke erkenning. Iemand daar nog een reactie op? Ja. Ja, ik vind het toch wel lastig, want dat merken we ook uit de discussie. Iedereen professor bedoelt hier iedereen dus, of iedereen ja. Professor titel. En dat ja. Vind ik toch twee verschillende vragen. Ja, dus de vraag is of het de iedereen professor van ons voorstel is of over de titel gaat, toch? Nee, nog een keer dan. Nou, ik bedoel, in de inleidende praatje van professor Tol is gezegd van je kunt het hebben over de titel professor die je mag dragen. En eventueel zit daarbij dan nog het jus. Maar ook uit de sprekersnet hoor je dat daar wel verschillende meningen over zijn. En als jullie nu vragen iedereen professor, bedoelen jullie dan iedereen de titel professor of iedereen daarbij ook het jus promovendi? Ja. Dat is mij niet duidelijk in deze vraag. Ja. Ja. Dat is de iedereen professor zoals de Young Academy voorstelt. So ja. Dat is de voorstel van de, Maria C. Iedereen de titel en eventueel jus.
Ja, toga, jus en alle zaken die wij expertise houden. Ja, ja. Oké, okay, we kunnen misschien daar discussiëren dan. Ja, daar gaan we het zo meteen denk ik over. Dit is precies de discussie die we ook willen. Dus we gaan naar de volgende vraag en daar komen we zeker nog op terug. Welke van de volgende argumenten tegen iedereen professor vind jij het meest overtuigend? 1. Is groot. Het risico op slechte promotiebegeleiding is groot. 2. Het waarborgen van een voldoende mix aan ervaringen in het promotieteam komt in gevaar. 3. Het verdwijnen van de titel en bijbehorende rechten is een goede motivatie om het beste uit jezelf te halen. Dat valt weg als je het meteen krijgt. En 4. We moeten de hoogste academische erkenning respecteren en beschermen. Ik mis hier het knopje, ik onthoud mij van stemming. Ja, ja. Of anders, hè? Ja. Ja. Toch, we moeten met deze 4 antwoordcategorieën doen. En dan moet je ook eigenlijk dan moet je dat duimpje ook hebben. Het risico op slechte promotiebegeleiding is groot. Wie wil daar wat op reageren? Ja. Ja. Ik ben Lieke van Vastenhout, ik werk bij de VU als beleidsadviseur en het risico op de slechte begeleiding is groot, vond ik de minst slechte optie. Maar ben ik het eigenlijk ook niet mee eens, omdat het eigenlijk ook geldt voor hoogleraren. Tenminste, het is niet per se zo dat als je hoogleraar bent, dat je dus een goede begeleider bent voor promovendi. Ja. Tenzij dat een van de meest zwaarwegende criteria is om bevorderd te worden en dat is het niet. Ja. Bij de VU misschien niet. Daar gaan we. Ik heb Utrecht niet als zulke straat. Dankjewel. Hier nog één iemand. Kan ik deze nu gooien of niet? Ja. Hij moet u vangen. Ja. Ja. Moet ik een knop indrukken? Nee. Dat hoeft niet. Ja, ik ben Boudewijn Sirks. En ik ben hoogleraar geweest in Oxford. En ik moet zeggen, dat argument, dat miste ik precies wat Henk Kummeling ook zei in al die stukken, het belang van de promovendus. En in Oxford, of je nu, in Oxford mag ook wat vroeger heette een lecturer, maar op een dag is gezegd, in verband met het buitenland, in Amerika denken ze, een lecturer is iemand die op zondag uit de Bijbel leest in de kerk. Dus iedereen is nu associate professor. En dat zou al een stuk helpen, denk ik, in die richting. Om alle UD's of zo associate professor te maken. Maar als iemand daar een promovendus heeft, dan moet er eerst een director of graduate studies kijken of de kandidaat wel voldoende geschikt is. En dat is nog iets anders, er moet ook genoeg geld zijn. En vervolgens, als het voorstel wordt geaccepteerd, heeft de promovendus een half jaar om dat eventueel bij te slijpen. En daarna moet de promotor, of de begeleider kan ik beter zeggen, elke 4 maanden verslag afleggen bij de Director of Graduate Studies. Hoe vaak die heeft gesproken en wat de vorderingen zijn. En na een jaar komt er een examen van 2 mensen, niet de promotor of de supervisor zelf, die checken of er wel voldoende voortgang is en hoe het werkt. En dat jaar erop ook. En dan het derde jaar komt er een examination committee van iemand, 1 uit de faculteit, niet de supervisor, en iemand van buiten de faculteit. En als we dus praten over het jus promovendi, dan mis ik eigenlijk het voorstel daarbij hangend van dat de goede begeleiding ook geconcretiseerd wordt. Ja. Dat zou ik in het belang van de promovendus, want zoals Henk zegt, dat is iemand in een zeer kwetsbare fase van zijn leven. Zeker. Ja, als u kunt gooien, mag u hem teruggooien. Kan ik wel teruggooien. Ja. Dank u wel. Ik denk dat dat ook een heel belangrijke toevoeging is. Hè? Hoe ziet die begeleiding er precies uit? Ja, dank u wel. Laten we naar de volgende vraag gaan.
Welke academische gremia of systemen houden in jouw ogen het invoeren van iedereen professor tegen? Is dat de universitaire bureaucratie? Is dat het college van bestuur? Zijn dat de decanen? Zijn dat de huidige, wat angstige hoogleraren? Of is dat iets anders? Dit is wel interessant. Oké. Wie wil, natuurlijk, iedereen denkt dat dat de huidige hoogleraren zijn. Wie wil er wat over zeggen? Ja. Ja, ik ben Arnold Lagendijk, hoogleraar aan de Radboud Universiteit. Het is voor mij een empirische observatie. Ik vond heel mooi hoe Henk het had over status en ook anderen. Ja, ik hoor dat toch wel erg om me heen. Ik behoor tot een stam en we hebben bepaalde rechten en verworvenheden. En we fluisteren dat aan de decanen in. Dus ja. Ik vond het ook moeilijk om te kiezen. Ja, precies. Dus er zit ook een duidelijke relatie. Het is ook echt in die zin politiek en machtsspel. Maar dat proces zie ik wel heel duidelijk. En wat, als ik daar een vervolg van, wat is dat dan in die hoogleraren die dat niet zien zitten? Ja, ik ben niet zo heel goed, ik ben geograaf, geen sociaal psycholoog. Maar ik hoor wel eens van het krabbermand-effect. Wij zijn allemaal omhoog geklommen en we trappen een beetje naar beneden. Dus op het moment dat we zien dat anderen een recht krijgen waar wij voor hebben door bepaalde hoepels hebben moeten springen, dan hebben wij daar moeite mee. Ja. Maar er zijn vast ook nog mooie andere verklaringen. Ja. Ik gebruik wel vaak het woord tribaal, maar ik weet niet of dat helemaal gepast is. Nee. Misschien wel experts in de zaal die dat kunnen zeggen. Oké. Ja. Dat maakt het proces ook vaak moeilijk. Ja. Dank u wel. Mooie aanvulling. Gaan we naar de volgende vraag. Welke ongewenste situaties komen vooral voor wanneer UD's en UAD's het jus promovendi niet hebben? Afhankelijkheid van een hoogleraar zonder betrokkenheid bij een project. Minder waardering bij promotiesollicitanten vanwege statusverschillen. Minder internationale erkenning. Minder erkenning van de expertise van de UHD of anders. Ja. Kijk, dan hebben we het over de afhankelijkheid. Wie wil er iets zeggen over die afhankelijkheid, hoe dat er precies uitziet? Ja. In veel vakgroepen is er één hoogleraar. Als je daarmee niet goed kunt vinden, of als dat geen goede begeleider blijkt te zijn, dan kun je daar weg, want er is geen alternatief voor. Dan moet je iemand zoeken bij een andere universiteit. Dat kan vaak niet, want de subsidie hangt aan de hoogleraar, niet aan jou. En als ook de UHD's en de UD's in hetzelfde team het jus promovendi zouden hebben, dan zou je een uitwijkmogelijkheid kunnen hebben. Of die hoogleraar nou betrokken is bij het project of niet, de nadruk is op één hoogleraar. Dus het is een gok of dat 4, 5, 6 jaar lang goed gaat of niet. Nog andere suggesties daarover? Nee, dan gaan we door naar de laatste stelling. Of laatste vraag. Welke universiteit in Nederland, ik geloof dat het de laatste is, welke universiteit in Nederland zal als eerste iedereen professor met alle punten voorgesteld door DEA invoeren? Nou, we zijn wel bevooroordeeld nu, maar... Er zijn ook vast wel mensen met insider knowledge. Ja. Hè? Dat krijgen we nu ook te zien.
Nee, die staat er niet bij. Dat viel me ook. Ja. Universiteit van Humanistiek. Die had ik al aangestipt. Maar... Kijk. Nee, is niet zo. En dat het grappige is, Amsterdam zou zo progressief moeten zijn. Kijk, er zijn drie... Dus iedereen denkt naar Universiteit Utrecht. Het is natuurlijk dat. Die zijn natuurlijk nog niet bezig met alle punten. Doet hij het nog? Ja. Maar de Rijksuniversiteit Groningen en de Technische Universiteit Eindhoven, die scoren ook best wel hoog. Dus ik denk van, hey, hoe kan dat nou? Dat wij denken dat die al wat verder zijn. Wil iemand daarop reageren? Ja. At FU, SNU Day, and my impression was that I only heard basically very reasonable arguments from Joost Franken. So I think if I have any hope that there will be some reasonable action, it would be there. Yeah. Aha, ja. Dus dat is, ja. Nog iemand anders? Ja. Ja, nee, ik ben snel. Nou, doet hij het? Ja. Ja. Ik ben dus van Groningen en ik ken ook andere faculteiten en decanen. Dus ik ben verbaasd dat we hier bovenaan staan. Maar ja, Joost, ik ben groot fan. Dus ik hoop dat het waarheid wordt. Ja. Maar het verbaast mij wel, want ik zie wel echt en ik hoor. Ik zit zelf bij economie en bedrijfskunde wel. Echt wat hesitation. Ja. Okay. Ja. Jeetje. Vooral van de wat oudere hoogleraren, als ik dat even mag benoemen. Je bent een... Heel graag. Ja. Ja. Je hebt een zender. Ja, in Groningen hebben we natuurlijk al een duidelijke geschiedenis op het gebied van voorlopen met dit mechanisme. Dus dat hebben we al jarenlang gedaan met het Niels Bommel-Wendy voor UHD's. Maar er zijn verschillen tussen de faculteiten, dat realiseer ik me. En op dit moment proberen we wel de nieuwe spelregels die we nu aan het voorbereiden zijn meteen universiteitsbreed in te voeren. Dus er wordt nu echt onder leiding van de rector magnificus gesproken over hoe we hier grote stappen in zouden kunnen zetten. Uiteraard rekening houdend met allerlei overwegingen die hier ook nu vandaag langsgekomen zijn. Maar het een sluit het ander niet uit. Je kunt zorgvuldig met het totaalplaatje omgaan en toch zorgen dat je recht doet aan de situatie. En dat is op dit moment niet het geval. En Groningen heeft voorop gelopen. Nou, en wij hopen dat de Groningers daardoor het gevoel krijgen dat we nu dat weer moeten doen. Ja. Ja, u heeft ook nog een... Nee, ik heb wel een luide stem. Douwe Breijmer, ik ben al rector van de Universiteit Leiden. Nou, Leiden staat, ik kan niet goed zien, maar ik weet niet of Leiden bij 0% staat of toch wel iets hoger. Ik denk dat je eigenlijk niet kunt verwachten dat er al op deze manier kan worden gestemd als er niet een ordentelijke discussie binnen de universiteit over dit onderwerp is gevoerd. Dus daarom is het voor de jonge academie ongelooflijk belangrijk om ter plekke bij de universiteiten dit type argumentatie in te brengen en daar dan ook een goede discussie over te voeren. Anders komt het niet van de grond en krijg je inderdaad te maken, of houd je te maken, met enorme vooroordelen over dit onderwerp. Ja. En dat is denk ik niet erg productief. Nee, nee, dat is zeker een belangrijk punt wat u daar maakt. En daar komen we denk ik op het eind ook nog wel op terug. Wat de volgende stap nu zal moeten zijn. Ja. Mag ik er nog één ding aan toevoegen? Ja. Kijk, want wat je ook heel snel krijgt, dat iedereen dan zegt van iedereen professor, niemand meer professor. Want dan stelt de titel niks meer voor. Dat is eigenlijk de situatie in Amerika. Hè, daar is iedereen dokter, maar de titel en iedereen is assistant, associate of full professor. Maar in Amerika spreekt niemand elkaar aan met professor. In Engeland wel. Maar niet in Amerika. Dus je krijgt de neiging, althans het hoor ik van sommige mensen, dat je eigenlijk die hele titel gaat afschaffen.
Nou, volgens mij gaan we hier, ik hoop dat we hier zo straks nog meer over gaan discussiëren op dit punt. We hebben volgens mij toch nog één vraag. Dat is dan wel de laatste. En wat is de symbolische waarde van de toga voor jou? Dat is decorum, erkenning van staat van dienst, de manifestatie van status, de kunstmatig in stand gehouden schaarste van symbolisch kapitaal. Is gewoon een mooi antwoord. Voor jou. Ja. Manifestatie van expertise of gelijkwaardigheid. Ja, ik ben psychiater, dus ik denk vooral aan decorumverlies. Yes. Dus decorum, dus het niet verliezen van decorum. In Groot-Brittannië, als je afstudeert, mag je een kraam dragen met een hoed. Ja. Dat is een leuk, fleurig ding. Dus daar geniet iedereen van. Ja, nou, dus daar... Ja. Welk moment? Ja, het gaat, dat is even het herhalen van de vraag, dat is belangrijk. Dankjewel, Sanling. De vraag was, wat bedoelt u met decorum? Veel te duur. En daar, ja, dat gaat, ja, de feestelijkheid eigenlijk. Ja. En het genot van het dragen van een zwarte jurk. Ja. Oké, dit waren de vragen. Laten we nu verder gaan met het debat met de panelleden, maar zeker ook met jullie in de zaal. Mag ik deze aan jou geven, denk ik. Hè? Ik heb een aantal van jullie ook zien meeschrijven. Wie heeft er een vraag? Ja. I was actually wondering, there is a point that came up a little bit, but not really. So I was also say that probably the most important point is eos promovendi. And the argument for me, the main argument, which Invincible should end all discussions, would be its misconduct. Or, I mean, if you would do some research, you prepare an article, and then a person from higher up would come to you and say, oh, put my name on this article. I hope that everyone in this room would agree that this is misconduct, no? And I would say, this is exactly what happens with PhD. And actually, I would be interested if you talk to your colleagues, the other rectors, yeah, what can be an argument against this, also how basically to make it maybe a bit more polemic, how can you justify this misconduct? Aan wie stel je de vraag? Ik werd aangekeken. Ja. Ja, maar ik denk dat het is een hele belangrijke vraag, maar daar zou ik toch echt wel voor een deel een andere aanvliegroute voor willen kiezen. Kijk, wij zijn natuurlijk in het kader van het denken over wetenschappelijke integriteit de afgelopen jaren hele forse stappen aan het zetten. Ook in het kader van de invoering van die code wetenschappelijke integriteit. En daar wordt echt nagedacht, en nog goed nagedacht, over de vraag van hoe kan het nou toch zijn dat er zoveel cultuurverschillen bestaan tussen de verschillende disciplines als het gaat over auteurschappen. Ik was daarom heel erg verbaasd dat onder de hoede van dit huis, niet eens zo heel lang geleden, over authorships in de humanities vooral werd gepubliceerd. Terwijl wij allemaal werken in grotere interdisciplinaire, multidisciplinaire samenwerkingsverbanden, waar vooral de vraag is van wat is nou de cultuur waarop je een auteurschap kunt claimen. Er zijn disciplines, waaronder die van mij, waar je met pek en veren de stad wordt uitgejaagd als je als hoogleraar je naam bij een stuk laat zetten waar je niet aan gewerkt hebt, waar je niet aan geschreven hebt, of waar je alleen maar als begeleider bent opgetreden. Dat is not done. En daar zijn ook leraren bij ons. Uiteindelijk hebben ze vaarwel moeten zeggen vanwege het feit dat gebeurde. Maar er zijn ook andere disciplines waarbij dat heel gebruikelijk is. Waarbij altijd de hoogleraar als eerste of laatste auteur of ergens in het midden, afgezien van welke discipline het is. Ik spreek soms met hoogleraren bijvoorbeeld uit de discipline van de economie, waarbij ik dit punt aan de orde stel. En dan krijg ik te horen, ja maar Henk, als ik dat niet meer mag doen, dan publiceer ik niet meer. Oké.
Dus daar zijn het soort geleende auteurschappen over de rug van je promovendi. Nou, ik denk dat wij in de academie, en daar moeten wij ook in Utrecht nog heel veel aan doen, veel meer en stevige gesprekken hebben over de vraag van hoe gaan we nou in het kader van wetenschappelijke integriteit om met de toedeling van auteurschappen. En dat wil er bij mij niet in, dat je als hoogleraar of vanwege welke dingen dan ook, dat je kunt eisen dat jij als auteur wordt vermeld. Er zijn wat dat betreft ook hele absurdere, in mijn ogen absurde dingen, maar ik moet heel erg uitkijken met wie ik nu over mij heen krijg. Maar bijvoorbeeld in de sfeer van de experimentele fysica heb je stukken, die hebben 1600 auteurs. Jan en alle man die ergens in een lab zit of een faciliteit of een schroefje ter beschikking heeft gesteld, wordt bedankt. Ja. Ja, nou voel ik wel als natuurkundige meteen debat aangesproken. Ja. Ja. Ik denk dat we even iets moeten corrigeren, want dit zijn gevallen waarbij echt deze mensen allemaal een bijdrage hebben geleverd. En dit zijn heel bijzondere situaties waarbij die artikelen uitsluitend mogelijk zijn, juist vanwege gigantisch teamwork, met een gigantische organisatie erachter. Dus ik denk dat je niet moet zeggen, nou, dit aantal kan niet, en dat je daarom automatisch daar het idee hebt dat er op het niveau van de wetenschappelijke integriteit iets scheef zou zitten. Ik kan wat dat betreft uit de natuur kunnen spreken dat dit beter zit dan je het nu laat lijken. We zitten graag binnenkort in een ander panel. Ja. Over auteurschappen. Ja. Dat is een ander onderwerp. Precies. We gaan terug naar het debat wel. Marjolein, jij wilde iets zeggen. Ik wil nog heel even hierop reageren en eigenlijk ook op de vraag. Het is denk ik belangrijk op het moment dat je een bijdrage hebt geleverd, dat je die erkenning krijgt. En dat kan ook met heel veel auteurs. En dat kan ook een kleine bijdrage geweest. En dan gelukkig hebben we tegenwoordig steeds meer dat je statements moet maken. En welke bijdrage heeft iemand gemaakt. En ik wil ook wel de nuance maken dat er ook voldoende hoogleraren zijn die promovendi begeleiden. En die wel degelijk bijdragen. Ik denk dat het ook, en dat verschilt misschien per domein en per departement. Een ander punt wat wel zou kunnen inbrengen is het maximeren van aantal PhD's die je zou mogen begeleiden. Ja. Want ik hoorde net in jouw praatje, iemand zei zelfs wel meer dan 20. Nou, als het boven de 10 is, dan vind ik het eigenlijk al heel problematisch. En ik zou daar ook heel graag iets aan willen veranderen. Maar boven de 20, dan kom je inderdaad in een situatie, heb je eigenlijk wel wat gedaan, denk ik. Maar die nuance moeten we wel maken, want het is echt. Dankjewel Marjolein. Zullen we naar de volgende vraag gaan? Of? Ja. Als je er mag. Ja, de EU was. Ja, maar hij is de voorzitter toch? Ja. Waar moet ik gaan? twee stappen verder. Omhoog. Stop. Ja. Het theater is gespeeld. Ja. Oké, ik ben Frank van Vree. Ik ben oud-decaan van de faculteit Geesteswetenschap van de UvA. En directeur van het NIOT, onder andere ook lid van de CEP-commissie, van het nieuwe CEP. Wat mij een beetje opvalt in de discussie is dat ook in de vragen is toch ook wel een beetje gebrek aan analyse waar dit allemaal vandaan komt. Eén voorbeeld. In de faculteit waar ik decaan was, zijn ongeveer 60 gewone hoogleraren. Die waren er 30 jaar geleden ook al. Terwijl de staf ongeveer verviervoudigd is, of vijfvoudig, laat zo. Kortom, het is gewoon niet meegegroeid. Het is een langzaam ontwrichte organisatie geworden, waarbij hoogleraren die niet alleen jus promovendi hadden, maar ook bijvoorbeeld verantwoordelijk waren voor de ontwikkeling in hun discipline, voor het onderwijs, voor het onderzoek. Dat is de essentie van de taak van de hoogleraren. Nu wordt dit allemaal uit elkaar gehaald en gaat de discussie alleen over het jus. Terwijl volgens mij we dat juist niet moeten scheiden, professor en hoogleraar. We moeten gewoon veel meer hoogleraren creëren. Gewoon iedereen die aan die kwalificatie voldoet, is mede verantwoordelijk voor onderwijs, onderwijs onder andere. Inderdaad, we hebben opleidingsdirecteuren, die zijn daarvoor verantwoordelijk. Ik heb de versmalling van het aantal hoogleraren met die functies en alle informele en formele bevoegdheden die daarbij horen, in de loop van de jaren als ontzettend ontwrichtend ervaren voor de universitaire onderwijs, voor het universitair onderzoek en voor de universitaire organisatie. En ik denk dat we als wetenschap, als universiteiten, ongelooflijk veel te winnen hebben van een radicale democratisering van het hoogleraarschap, inclusief het jus. En niet door het jus los te koppelen van al die functies die verantwoordelijkheden met zich meedragen.
Dus ik zou eigenlijk, ik ben eigenlijk een beetje teleurgesteld over het slappe aftreksel van wat de Jonge Academie voorstelt. Ja. Kijk, u pleit dus eigenlijk, samenvattend, pleit u eigenlijk voor iedereen hoogleraar? Nee. Oh, oké. Okay. Ik denk dat we naar een stelsel toe moeten waar een bevordering voldoende aan eisen, onder andere voor promotiebegeleiding, maar ook voor het gebied van onderwijs, erkennen en waarderen, heb ik ook hier gezeten. Wanneer mensen voldoen aan bepaalde criteria, dan worden ze gewoon hoogleraar. En dat moet dan niet bepaald worden door hoeveel geld er is, maar door wat mensen kunnen. Dus het is ook een heel sterke financiële kwestie geweest dat we in die ontwrichtende situatie terecht zijn gekomen. Het heeft niks te maken, of tenminste, het wordt nu veel te veel een kwestie van hoogzittende hoogleraar die niet wil. Het moet toch niet een voluntaristische discussie worden? Het moet een structurele discussie worden. Hoe kunnen we de universiteit, onderwijs en onderzoek structureel versterken? Ja. En ook de sociale veiligheid, want die wordt dan ook beter. Ja, oké. Dank u wel. Ik hoorde, iedereen wil hier geloof ik op reageren. Henk, jij vroeg het eerst. Ja. Dank je wel voor deze vraag. Eén ding, en daar kunnen we heel lang over praten, maar daar sta ik als bestuurder aan de ladder. Volgens mij moeten we dat allemaal doen. Geld is wel een begrenzing in termen van, ja, we krijgen helemaal zoveel geld van de overheid of we halen zoveel geld binnen. Daarmee moeten we het doen. Iets anders is wat we daar dan precies mee doen. En wij in Utrecht zijn ook lang nog niet zo ver, maar wat we gedaan hebben in het kader van het hele traject erkennen en waarderen, hebben we gezegd dat eigenlijk wij het formatiebeginsel loslaten in alle functies, vanaf het UHD 1 en hoogleraar hebben we het nog wel. En dat moet het mogelijk maken dat, zoals je het voorstelt, dat mensen die bepaalde kwalificaties hebben, dat die kunnen doorgroeien in functies, dat die kunnen doorgroeien in bepaalde activiteiten. We hebben dan wel bijvoorbeeld, als het gaat over de begeleiding van mensen en het toekennen van het jus promovendi, hebben we wel gezegd van ja, alles en iedereen moet wel een SKO hebben, hè, moeten in een traject zitten. En dat geldt dus ook voor de hoogleraren, dat ze dat bewezen hebben dat ze dat goed kunnen. Dus ik denk dat er een aantal stappen op dat terrein worden gezet. En ik denk met name, waar ik ook bij collega's het vaak hoor, en waar ik het ook in onze faculteiten soms heb gehoord, waar het knel loopt, is inderdaad dat je heel strikte formatieprincipes hanteert, ook voor UHD-schappen, ook voor UD-schappen, waardoor je eigenlijk voortdurend de ellende inbouwt en teleurstelling inbouwt. En nou, als je daar ruimte kunt creëren, dan kun je veel meer doen voor de ontwikkeling van mensen en ook meer bevoegdheden toe kunnen aan mensen. En dan kun je dus ook UHD's allerlei posities geven, ook in de ontwikkeling van onderwijs en onderzoek en dat soort zaken. Dankjewel. Joost? Ja, ik kan spreken niet alleen maar namens de Universiteit in Groningen, maar namens het hele domein van de natuurwetenschappen en de technische wetenschappen. Want bijna bij alle universiteiten daar is dat formatieprincipe al heel lang geleden losgelaten. Bij ons is het dus zo dat je door kunt groeien tot aan hoogleraar 2... domweg op basis van het voldoen aan criteria. Dus op basis van je eigen performance. Het is bij ons in Groningen alleen zo dat die laatste stap van hoogleraar 2 naar hoogleraar 1, dat daar nog een formatie-elementje in zit. De universiteit streeft een bepaalde verhouding tussen die mensen aan. Toch lost dat het probleem niet op dat vandaag op de agenda staat. Want om van die eerste UD-positie naar hoogleraar 2 te komen, kost bij ons, als je het allemaal goed doet, ongeveer 10 jaar. De eerste 4 jaar zul je nodig hebben om je eerste generatie promovendi af te leveren. En dat betekent dus dat je dan garant staat voor 6 jaar onrecht. Oké, dankjewel. Eerst, zijn er nog vragen online? Oh. Ik heb zelf een vraag. Ja, Sandy, je hebt ook een vraag, mag. Ja. Over geld gaat gesproken. So, ik begrijp die argument dat promovendi staat centraal. Maar betekent dat we gaan ook de mensen die die bevoegdheid niet hebben, IOS niet hebben, niet laten grant schrijven van 1,5 miljoen voor 4 PhD's? Waarom de ERC-starters is toegestaan? We eigenlijk selecteren mensen op basis van als ze de grant hebben of de WD hebben. Sander, ik zou het verschrikkelijk vinden als we mensen out of the blue zakken geld laten aangaan en laten experimenteren met PhD's die ze nog nooit begeleid hebben. Ik wil dat mensen pas aanvragen gaan doen op het moment dat ze in een aantal aanlooptrajecten hebben laten zien dat ze het kunnen. Dat betekent dus wat mij betreft ook dat mensen die onder andere UD's in een vroegtijdig stadium bij allerlei promotietrajecten moeten meelopen, meedoen en ervaring moeten opdoen. En op het moment dat het idee is, oké, maar die is in staat om die begeleiding te kunnen doen, ja, dan kun je die aanvragen doen. Maar je gaat, jonge onderzoekers zijn geen experimenteermuizen, hè?
Johanna. Natuurlijk niet. Maar in Nederland is bij de meeste universiteiten ook een vier-ogen-principe. Ja. Dus de eerste twee zijn van de dagelijke begeleider. Dat is meestal een UD of een UHD. En de tweede is de promotor. Dus er is automatisch een safety net ingebouwd. En dat betekent niet dat wij de eerste promovendi kunnen promoveren. Maar de safety net is daar om voor de zekerheid. Dat iedereen weet dat wij dat ook kunnen doen. Dan de tweede kunnen wij alweer vanzelf of alleen doen. Of niet. Nou, kijk, dat vier ogen principe, dat is een heel belangrijk principe. Maar het moeten wel vier ogen zijn van mensen die daadwerkelijk met een hele kritische en ervaren blik de begeleiding kunnen doen. Het moet niet een onevenwichtigheid zijn. Je moet er niet de situatie hebben dat een onervaren UD als eerste begeleider gaat optreden en dan vervolgens in klem gereden wordt iedere keer doordat er een hoogleraar met een just promovendi zit die van alles en nog wat daar dan tegenin kan gaan zeggen. Dat moet een gelijkwaardig iets zijn. Dus dat moeten mensen zijn die bewezen hebben dat ze het just promovendi waard zijn, dat ze dat ook kunnen uitoefenen. En dan kunnen ze wat mij betreft eerste promotor zijn en ze kunnen daar alle bevoegdheden uitoefenen die ze... Het is een illusie om te denken dat mensen vanaf dag één, als ze maar onder toezicht worden geplaatst door anderen, dat ze in staat zijn om op een goede manier de begeleiding van die promovendi te doen. In ieder geval, ik heb zelf die ervaring ook gedaan, ook als begeleider van onderzoeken. Ik zou ook zelf als jonge onderzoeker niet in die situatie willen terechtkomen dat ik de verantwoordelijkheid zou hebben voor een volledig promotietraject, met dan nog wat hulptroepen aan de achterkant. Ik heb die ervaring niet. Hoe kan ik nou met die mensen ervoor zorgen dat het goed gaat? Henk, terwijl jij spreekt, steekt iedereen zijn hand op. Gelukkig, ja. Daar waren we toch voor. Ja. Dus nu moet de zaal echt even aan het woord. Bij wie begin ik? Ja, jij zit al heel lang met je hand omhoog. Ja. We beginnen achterin en daarna bij jou, ja? Yes. Ja, goedemiddag allemaal. Ik ben Bente van Wangel. Ik ben voorzitter van Promovendi Netwerk Nederland. Dus ik ben ook blij dat wij hier ook onze bijdrage aan kunnen leveren. En ook interessant om te zien dat er verder op mijn collega bestuurslid na geen promovendi aanwezig zijn, volgens mij. Het valt me op en ik ben heel blij dat Henk ook de begeleiding heel erg centraal stelt in deze discussie. Waar ik nog een beetje zoekende naar ben is, op dit moment het promotierecht, maakt dat nu al jou een goede begeleider als je dat hebt? En wat is eigenlijk goede begeleiding? Volgens mij mist die vraag een beetje, dus ik was ook benieuwd, misschien kan dat ook in het panel eens besproken worden. Wat maakt goede begeleiding en maakt het promotierecht meteen dat je een goede begeleider bent? Ik kijk naar Marjolein. Daar reageer ik graag op, behalve dat ik daar niet een heel kort antwoord op kan geven. Maar een goede begeleider is veel meer of staat volledig los van het functieniveau. Dat zit in de didactische vaardigheden, je hebt de empathie, het rolmodel, de breedte daarvan. Dat wordt ook nog wel eens onderschat. We denken als begeleider en als hoogleraar vaak ook dat wij staan voor de wetenschap en dat daar buiten niks is. Nou, daar buiten is gelukkig heel veel. En ik vind ook je taak als een goede begeleider is ook om die wereld te laten zien. Of in ieder geval de promovenda of promovendus die wereld te laten ontdekken. Dus het is veel meer omvattend. Zeg maar dan alleen je expertise in je domein. Die is natuurlijk ook heel belangrijk. Maar uiteindelijk, als het goed is, stel jij dus de promovendus in staat om de expert te worden in het domein. En staat eigenlijk jouw expertise op dat moment gaat al meer op de achtergrond. Dus het omvat veel meer en het staat wat mij betreft volledig los van het functieniveau. Maar ik ben wel voorstander, het werd net ook geopperd, voor een trainingstraject. Klopt het dat jullie een SKO vragen? Nou, dat is interessant. Ik weet niet of dat er juist is, maar een trainingstraject voor een begeleider, welk niveau dan ook, daar ben ik voor. Daar wordt volgens mij ook veel mee geëxperimenteerd op verschillende universiteiten. Volgende vraag is voor jou en daarna komen we bij u. Ja. Ja, mijn vraag sluit hier heel erg op aan. Want inderdaad, we hebben het elke keer over die jonge begeleider die misschien nog niet zoveel ervaring heeft. En we moeten inderdaad de promovendus centraal zetten. Belangrijke stappen. Maar ik
in die hele gesprek over wat vinden we als kwaliteit, want je zegt terecht ook aan, dat is een van de punten die inderdaad nu ter discussie zijn. We willen echt die kwaliteit waarborgen. Ik mis in die hele discussie dat daar eigenlijk alleen maar wordt gekeken naar die nieuwe mensen met het use, maar niet met het gremium wat er nu al zit, waarvan we volgens mij allemaal voorbeelden hebben, in ieder geval ik heb ze in mijn omgeving, waarvan ik zeg dat zijn geen goede begeleiders, maar zijn hoogleraar geworden door, omdat ze het toen goed deden, whatever, ze zijn het geworden. Maar waarvan promovendi elke week huilend om een kantoortje komen, zeg maar. Ja, daar wordt niet over gepraat, want ja, professor, dus dikke jammer. En daar vind ik het een beetje uit. Sorry, online. Maar dat is denk ik wel iets wat naar mijn gevoel vergeten wordt. Als we het over kwaliteit hebben, wordt alleen gekeken naar moeten we mensen die zo jong zijn of zo jong in hun carrière zijn dat geven. Maar in de kwaliteit zou ik het ook graag willen hebben over het huidige gremium, als we het hebben. Wat zou volgens jou dan de oplossing zijn? Nou, dat daar echt ook beter wordt op gemanaged. Dus een hoogleraar heeft nu natuurlijk één keer per jaar met zijn decaan een gesprekje. Ik weet niet hoe dat bij jou gaat, maar die zie je één keer per jaar. En weet je precies hoe dat is gegaan? Hoe komt dat naar voren? Worden gesprekken echt gevoerd over die begeleiding? Komt dat echt wel naar voren? Om eerlijk te zijn heb ik het gevoel dat dat beter kan. Inclusief jouw punt, hè, die ongeacht niveau, die training, begeleiding, constant blijven leren, investeren in hoe begeleid je mensen met bijvoorbeeld wat meer autisme, dat soort dingen. Er zijn er mensen die ook gewoon zeggen, ik begeleid geen promovendi als ze dyslecticus zijn. Ja, dat heb ik gehoord in mijn omgeving. Vind ik een kwalijke zaak. Maar hoogleraar, dus ja, dat soort dingen. Ik denk dat daar echt aan gewerkt kan worden. Dankjewel. Wil iemand hier nog op reageren? Johanna. Ja, ik heb eigenlijk een vraagje aan de promovendis. Wij praten over jullie, maar wat denken jullie erover? Ja. Goeie vraag. Ik denk dat het interessant is dat het vraagstuk minder leeft onder promovendi dan om elke laag daarboven. Dat is sowieso het eerste wat ons erg opvalt. Ik kan me ook voorstellen dat het voor de promovendus in kwestie over het algemeen niet zoveel uitmaakt of iemand echt dat promotierecht heeft of niet. Maar het gaat er vooral om dat je goed begeleid wordt. Dus in die zin, dat vraagstuk staat voor ons centraal. Dus eigenlijk die kwaliteitswaarborging in de begeleiding, daar moet een soort van, ik wil garantie zeggen, maar dat kan niet. Maar in ieder geval, dat is het uitgangspunt. Neem niet weg dat dat inderdaad ook geldt voor zittende begeleiders en niet alleen maar voor nieuwe of aankomende begeleiders. Dus nou ja, dat is hoe wij het in ieder geval zien, hoe de discussie leeft. Ja. Mag ik daar vragen toevoegen? Ja. Ja. Laat die box alsjeblieft daar. Vanuit jullie netwerk, hebben jullie nou een beeld van de kwaliteit van begeleiding? Ik kom eigenlijk op de vorige vraag ook even terug. In relatie tot de senioriteit van de begeleider. Het zou best wel eens een anticorrelatie kunnen zijn, maar wees eens even eerlijk. Wij zien in ieder geval dat de meest betrokken begeleider vaak niet degene is met het promotierecht. Ook doordat, waar we het net ook over hadden, dat er best wel wat gevallen zijn van promotoren met gewoon echt heel veel promovendi, waardoor dat dus gewoon niet in de praktijk niet mogelijk is. Daarnaast is het natuurlijk ook niet gegeven dat een UD die dagelijks begeleider is, wel per se een goede begeleider is. Dus in die zin, dat is altijd per persoon afhankelijk. Ja. Maar herkennen jullie het beeld waar sommige mensen bang voor zijn dat de onervaren of beginnende begeleider allerlei brokken maakt? Die suggestie voedt een deel van deze discussie. En misschien kunnen jullie dat vanuit jullie perspectief ontkrachten of bevestigen? Ik durf daar geen hele harde uitspraken over te doen, want het is vaak incidenteel wat je hoort, de dingen die er niet goed gaan. Dus wat dat betreft, er zijn beginnende UD'ers die promovendi begeleiden die brokken maken, maar er zijn ook zittende hoogleraren die heel veel dingen niet zo succesvol doen. Ja. Maar volgens mij is dat onderzoek van PNN is toch ook, liet toch ook zien dat hoe slechter de begeleiding was, hoe slechter de mentale gezondheid van promovendi, dat er een zekere relatie was. We hebben nooit onderzoek gedaan waaruit echt een kausaal verband naar voren kwam. Kausaal, maar een associatie in ieder geval. Ja, we zien in ieder geval wel dat goede begeleiding gewoon heel erg bijdraagt aan een succesvol promotietraject en ook aan het welzijn van de promovendus. Ja, precies. Ja.
Oké, Marjolein? Ik wil wel even op jouw vraag ingaan, want ik vind dat een hele goede vraag. Eigenlijk zeg je van ja, we hebben het over het toekennen van JUS, maar we hebben het niet over, kan je het ook weer weghalen? En als ik kijk naar de brokken die gemaakt worden, dan zie je dat ook met UD's en UHD's, maar wel meer bij hoogleraren. Maar wat ik het problematische vind, is dat vaak de hoogleraren ongrijpbaar zijn. Meestal zijn de jongeren, de UD's en UHD's, wel aanspreekbaar. Niet altijd succesvol, maar de hoogleraren genieten een bepaalde status, of in ieder geval toch in hun hoofd, waardoor ze heel lastig aanspreekbaar zijn. En daarom zou ik de discussie in ieder geval willen voeren of het mogelijk is om ook de JUS weg te pakken. Ik zeg niet dat het per se moet, dat weet ik nog niet, maar ik zou die discussie, dat gesprek moet gevoerd worden. Ja, interessante gedachte. Eerst daar de vraag en daarna jou, Linnet. Dankjewel. Goedemiddag, Max Birk, Eindhoven University of Technology. I have to do this in English. I'm interested kind of like in the role of the hiring process, kind of like in this discussion, right? Like, so sometimes these are quite short, sometimes they are lengthy. In the US, we know like some of these hiring processes are multi-day long. This is something that I haven't seen here in the Dutch system. But of course, the evaluation kind of like of who we are hiring and bringing into position and like the perspective of if they are capable of holding a job that requires sensitivity, content knowledge, process knowledge, like all those aspects, and are willing to actually learn them is part of like these type of evaluations. And I wonder if there's, if this is reflected on like within the current kind of system, or if there are opportunities as well to kind of like support bringing people earlier in the position of taking on either a professor or taking on like the role of a promoter. Iemand een reactie? Ja, kijk, wat ik eerder zei, van onderdeel van dat hele erkennen en waarderen traject hoort te zijn dat je meer ruimte ziet en eerder kansen aangrijpt om mensen die daadwerkelijk bewezen kwaliteiten hebben, in welk domein dan ook. Hè, ik had net een beetje flauwe opmerking over de VU en of je al dan niet bewezen kwaliteit hebt. We hebben ook erkennen en waarderen ook heel erg ingezet op de ontwikkeling van mensen in andere domeinen dan alleen maar onderzoek en onderzoeksbeleid. Laten we dat ook niet vergeten. Maar ik denk dat juist dat de ruimte moet bieden om beter en langer te kunnen kijken hoe mensen dingen doen. Het is ook al langer trouwens ook bij ons zo dat mensen in beginsel, als ze hoogleraar benoemd worden, dat dat in eerste instantie maar voor 5 jaar is. Om te bekijken of ook iemand eigenlijk wel voldoet aan de verwachtingen die we hadden in het hele traject. En als het niet goed is, dan is er ruimte om in 4 met elkaar het gesprek te gaan voeren van er is nog een hele mooie buitenwereld waar ook nog hele mooie dingen te doen zijn. En dat gebeurt ook. Dat is natuurlijk niet iets wat heel erg als ruchtbaar wordt gemaakt en zichtbaar wordt gemaakt, gebeurt. We hebben eerder geïdentificeerd, ook in onze universiteit, dat de meest kwetsbare groep, althans op dit soort, de meest ingewikkelde groep, en dat is jouw vraag, zijn de gearriveerde onderzoekers en de gearriveerde begeleiders. Daar gaan regelmatig dingen mis, omdat die helemaal zich onttrekken van allerlei begeleidingssystemen. We hebben gelukkig nu MyPhD ingezet met een dashboard om precies te weten van hoeveel promovendi hebben onze promotores eigenlijk. Zodat meteen zichtbaar kan worden gemaakt voor de decanen van hé, maar daar is iets raars aan de hand. Een gevarenzone, iemand heeft veel te veel promovendi. Daar moeten we wat aan doen. Het is wettelijk nog steeds niet zo mogelijk om het just promovendi in te trekken, dat was ook een vraag. Maar de praktijk is er een dat we dat wel eens doen. Ik heb zelf ook als decaan een paar keer bij de situatie bij de hand gehad dat ik zeg van nou, hier hebben we een serie van wansuccessen. Wat er ook gebeurt, jij gaat geen nieuwe promovendi meer aannemen. En laat ik het niet zien in de rapportages. Allemaal stoere praat natuurlijk, maar het gebeurde er ook niet. Maar vaak zijn deze mensen ook op een traject gezet waarbij ook wel gezegd wordt van nou, ga in de buitenwereld andere dingen doen, want het is veel te veel risicovol. En ik vind het de taak van de decanen, taak van verantwoordelijken in de organisatie, want de decanen zijn in ons systeem de eerste poortwachters als het gaat over kwaliteitszorg binnen het onderzoek. Er zit ook niet voor niks in het college voor de promoties, om dit soort dingen goed in de gaten te houden. Doen we nog lang niet goed genoeg, maar het is wel in ieder geval nu een bewustwording in zichtbaar dat we dat echt moeten gaan doen. Ja. Linnet. Thanks very much. Apologies for doing this in English. I'd like to come back to the question of social safety and expertise. I'm from the UK, where I was, my begeleider and my promoter was a starting UD, as was true for a lot of my PhD cohort. A lot of us are now hoogleraren. It wasn't a problem for us. But here in the Netherlands, it took me a while to get used to a system where we conflate employment
with promotion as a PhD. And it strikes me that here we're talking about two completely separate sets of tasks, one of which is ensuring the mental and employment sort of health of an employee in the institution, and the other is promoting their actual academic well-being and teaching them on the subject on which you are the expert, ideally. And that expertise comes from having a PhD. It doesn't come from being senior. It doesn't mean that you're their boss. And so I would be interested in a system where you can have a first promoter who has a PhD and could be an UDE, an UHADE, or a Hochlehrer, but who is the world expert on the thing you want to study. And then you have a separate system for who is your boss and who looks after you in an employment sort of sense. And it seems like by conflating those two things, we're arriving at a situation where only the most senior can possibly be bosses and begeleiders of content as well. And that seems strange and unnecessary to me. Wil een van de panelleden hierop reageren? Marjolein, en daarna Joost. Ja, helemaal eens. Ja, en hier gaat het vaak mis. Dus dat moeten we, volgens mij is het goed ingeregeld, of zou het goed ingeregeld moeten zijn. Maar in de praktijk is het precies zoals Lynette het voorstelt. Dus zij denken dat dat de basis is, maar dat zou gescheiden moeten zijn. Dus ja. Er is al even gerefereerd aan het vier ogen principe. Waarbij je dus een combinatie hebt van bijvoorbeeld een beginnende begeleider en iemand die daar meer ervaring mee heeft. En die persoon met meer ervaring zou de persoon kunnen zijn die al formeel dat use heeft. Maar zo gebeurt dat dus heel vaak. Ik vind dat ook in zo'n geval, waarbij je dus in een vier ogen situatie zeg maar zeker stelt dat het goed gaat met de begeleiding, terwijl de inhoudelijke dagelijkse begeleiding komt van die onervaren begeleider, uiteindelijk zou moeten leiden wel degelijk tot de erkenning van de rol van die persoon in de vorm van het jus promovendi. Het jus promovendi is daarmee niet een bewijs dat je je diploma gehaald hebt als begeleider in zekere zin, maar onderweg gebeurt dat natuurlijk wel. Maar door het in die vier ogen situatie te framen, zorg je gewoon ervoor dat je de kwaliteit van het proces bewaakt, dat die promovendi daar het slachtoffer niet van kunnen worden, van onervarenheid op het vlak van de begeleiding. En uiteraard, ja, het feit dat je die persoon hebt uitgekozen als universiteit om daar UD te zijn, betekent dat die persoon gewoon inhoudelijk kennelijk een expert is. Dat is de rising star. Dat zijn vaak ook de mensen met de goede, frisse ideeën. Dus die wil je hebben en aan de andere kant wil je inderdaad ook die mensen zelf in hun opleidingstraject helpen. Maar je helpt ze niet door ze dat use te onthouden. Dankjewel. Was volgens mij daar een vraag en daarna in het midden een vraag. Want u heeft al heel lang uw hand opgestoken, geloof ik. Ja. In het kader van het welzijn van de promovendi en hun recht op goede begeleiding, is er natuurlijk ook een pervers systeem eigenlijk, dat het begeleiden van promovendi een bevorderingscriterium is. Onder andere ook om het jus promovendi te kunnen krijgen. Die gebleken geschiktheid is op grond van dat je al meerdere mensen als co-promotor bijvoorbeeld begeleid hebt. Nou lopen er niet overal hordes van promovendi rond waarvan iedereen zomaar al dan niet co-promotor kan zijn. In de 5 jaar dat ik een vaste aanstelling heb aan de VU is er geen enkele langsgekomen waar ik inhoudelijk een geschikte co-promotor voor zou kunnen zijn. Dus hoe ga ik ooit dat jus promovendi verdienen? Maar ook hoe ga ik ooit een beurs aanvragen waarvan het criterium is van je hebt al eens mensen begeleid. Dus dan ga ik op zoek naar promovendi alleen maar om voor mijzelf, voor mijn eigen carrière, een stapje verder te kunnen doen. Daartoe word ik gedreven door ook de projectificering die we hier hebben. Dat je carrière maakt door projecten aan te vragen en te leiden. Maar dat is allemaal niet in het belang van die promovendi zelf. Dus die gebleken geschiktheid zou ook anders gedefinieerd moeten worden dan op grond van het uitbuiten van de promovendi. Ja. Wil een van jullie hier nog op reageren? Nou, misschien twee dingen die met elkaar samenhangen. Ook in een antwoord op de vraag die daarnet gesteld werd. Ik ben het dus fundamenteel oneens met het feit dat als je een doctoraat binnen hebt gehaald, dat je daarmee geschikt bent als begeleider. Nee. Je hebt bewezen dat je een expert bent op een bepaald gebied. En dat iedereen die een onderwijservaring heeft en leert, weet gewoon dat expert zijn op een bepaald onderdeel nog niet betekent dat je op dat onderwerp mensen ook daadwerkelijk goed kunt begeleiden.
Het andere punt van, ja, ik zie dat ook veel gebeuren en ik zie dat ook nog gebeuren op een hele andere manier, dat het hebben van een x-aantal promovendi, dat is statusverhogend, hè, van hoe meer je er hebt, nou, dan ben je echt boven Jan. Hè. Dat moeten we natuurlijk niet willen en dat moeten we vooral terug zien te dringen. Als jij subsidies wilt aanvragen voor onderzoek, die uiteindelijk alleen maar door promovendi gedaan kunnen worden, zou ik eigenlijk wel heel graag hebben dat jij ervaring hebt met het begeleiden van promovendi. Toch? Ja. Dus dat is een ander probleem, denk ik, bij heel veel onderzoek wat geld wat we verspijkeren. Dat de gedachte is dat je eigenlijk vooral ervoor moet zorgen dat je zoveel mogelijk promovendi aan je jas hebt hangen. Want dat is statusverhogend. Dus je hebt een soort van zelfdraaiende vicieuze cirkel georganiseerd als je niet uitkijkt. Ja, ik vind dat dat soort dingen echt uit elkaar gehouden moeten worden. Ja. Vraag in het midden. Just going to start by making the point that I'm all for teaching people better or coaching people better in how to supervise, but I'm also going to make the very pragmatic point. So I'm Ude at the Chemical Institute in Leiden. I'm going to make the very pragmatic point for my PhD students. Actually, absolutely nothing would change if I would have the use promovendi, because the daily supervision, like all the things that you discuss, we have to safeguard. I anyway do this. It is just a bureaucratic thing at the moment that there needs to be the name of a full professor as like the formal promoter on there. But that doesn't change how the student is supervised. I do all that anyway already. There's just on paper someone else who could overrule me, but in practice doesn't do that. Maar het punt voor mij zou zijn, als je bewezen kwaliteit hebt in de begeleiding van mensen, als je inderdaad die mensen begeleidt, dan ben je degene die als promotor optreedt. Punt. En we hebben niks geen full professor of zo nog nodig om dit voor elkaar te krijgen. Dat moet gewoon geregeld worden dan. Dan ga jij met de eer strijken die je ook daadwerkelijk verdiend hebt. Ik vrees dat een deel van de verwarring die wij hier hebben voortkomt uit verschillen tussen de disciplines. De reeks van disciplines die ik vertegenwoordig, dus science en engineering, heeft wat dat betreft een ander karakter. Als er bij ons een UD begint, krijgt die, en dat is niet alleen maar in Groningen zo, maar dat is in heel Nederland zo en gelukkig elders ook, typisch een startpakket waarmee je meteen begint met een promovendus. Wij geven elke UD die bij ons begint op dag 1 een promovendus. Plus geld. Dat betekent natuurlijk dat we dat geld niet aan andere dingen uitgeven. We zijn niet superrijk. We nemen gewoon minder UD's aan. Maar de mensen die bij ons beginnen, zijn bij ons zo geselecteerd dat wij vertrouwen hebben in die mensen. En we geven ze dat van dag 1. Als het mislukt, hebben we natuurlijk wel degelijk onze vangnetten. Het vier-ogen-principe, en exit-gesprekken, dat doen we natuurlijk allemaal. Maar we hebben er niks aan om goede mensen aan te nemen en ze eerst een aantal jaar onder de duim te houden. We nemen ze aan en geven ze, ik zou niet eens zeggen het voordeel van de twijfel, nee, we geven ze de wind mee. En dan hopen we ze dat ze in die constellatie succesvol worden. We hebben er dus niks aan om ze dit allemaal in een uitgestelde vorm aan te bieden. Nee, vanaf dag 1. En ik denk dat dat een gezonde manier is om ermee om te gaan. Op die manier neem je je mensen serieus. Als je dat niet doet, ja, als je mensen als 12-jarige behandelt, gaan ze zich uiteindelijk ook als zodanig gedragen. Dat wil ik niet in mijn club hebben. Mooi punt. Marjolein? En daarna hebben we nog twee korte vragen uit de zaal. Ik ben benieuwd wie die gaan stellen. Helemaal eens met die 12-jarigen, maar inderdaad, zoals Jozef al aangaf, er zit een disciplineverschil. Die luxe hebben wij niet bij humanities, die hebben we in minder mate bij social sciences. Dus om ook even terug te gaan wat Henk net zei, van ja, ze moeten eerst die ervaring opdoen en dan pas willen we dat ze bijvoorbeeld een grote beurs aanvragen. Ik snap daar de inhoudelijke reden voor een deel wel voor, maar tegelijkertijd hebben wij ons niet een kast met promovendi, gelukkig maar niet, want ik vind dat we het, nou ja, dat staat hier los van. Maar dus de gaande bij ons om mensen die willen graag ervaring doen, die gaan misschien niet eens omdat ze intrinsiek gemotiveerd zijn om een ERC-starting aan te vragen, maar die gaan dat doen om als manier om een of meerdere PhD-studenten te begeleiden. Dus als we dat dan ook zeggen, nee, dat mag jij niet, nou dan ontnemen we denk ik heel veel getalenteerde, fijne mensen de kans om met jonge onderzoekers te werken. Dus we hebben een domeinverschil daar, zoals je al zei.
Hier zit de verwarring in. Wacht heel even, Henk. Je bent best wel vaak aan het woord geweest. Ja, dankjewel. Nu mag Johanna. Eindelijk. Ja. Ik wil alleen iets toevoegen. De ervaring hebben wij ook in de postdoc. Wij doen meerdere jaren postdoc en wij zijn dan experten in een bepaalde field. Dus een beginnende begeleider, wat betekent dat eigenlijk? Iemand die 1 jaar geleden gepromoveerd is, vergelijken wij die persoon met iemand die 8 jaar geleden is gepromoveerd? Ja. Dat is ook een belangrijke vraag. Ja. Er zijn nog 2 vragen. Ik zag Erik, jij bent ook lid van de werkgroep, dus ik wil je sowieso dan het woord geven. Mazzel. En volgens mij, en mag jij de laatste vraag stellen? Ja, nee. Het valt me op dat we toch echt heel erg blijven hangen in dat meestergezel-filosofie. En in deze tijden van team science en samen doen, vraag me eigenlijk af van, als we nou helemaal opnieuw zouden beginnen met het ontwerpen van wat is een promotie? Wat betekent het om te promoveren? Zouden we dan nog steeds blijven hangen in een begeleider en een gezel of een leerling daarvan? En misschien moet er gewoon helemaal weg van het hele idee dat je een promovendus hebt onder je. En daarnaast ook, als het mag, nou, of ik neem de ruimte. Ik vind het heel goed dat we 1,5 uur lang hebben gesproken over Just Promovendus. Heel belangrijk. Ik vind het wel een beetje jammer dat we het niet hebben gehad over de toga. Want dat is ook een belangrijk punt. In Utrecht is het gelukt. Er zijn heel veel universiteiten en aantal andere universiteiten ook. Er zijn ook nog heel veel universiteiten waar je niet een toga kan aandoen tijdens promotieplechtigheid. En dat is ook een belangrijk aspect. Zelfs met het use mag je niet altijd toga aan. Herit, ja. Iemand nog over de toga? Eens. Ja. Dan gaan we naar de laatste vraag, want we moeten ook door met het programma. Ja, Peter Bijl, Utrecht, Universiteit Utrecht. De verwarring is zeker op basis van de verschillende disciplines en de verschillende regels. Maar waar bij mij de verwarring ligt is bij de rol van de hoogleraar, de hiërarchisch leidinggevende van de onderzoeksgroep, die mensen onder zich heeft en die daar een rol heeft om die mensen goed te begeleiden. En wat dan de toegevoegde waarde is van de hoogleraar die ook promotor is. Dus welke taken vallen onder de hoogleraar, de hiërarchisch leidinggevende van de onderzoeksgroep, en welke vallen onder het promotie, het promotorschap, waarbij de kwaliteit van het proefschrift vooral centraal staat. Dat ging ook een paar keer door elkaar. Dus is de hoogleraar nou de baas? Of moet hij echt garant staan voor de kwaliteit van het werk? En kan hij dat ook doen in zijn rol als hiërarchisch leidinggevende van de onderzoeksgroep? Ik durf niet meer te antwoorden. Ik zeg niks, zolang je me niet het woord geeft. Ja. Wil iemand hierop reageren? Ja, Joost. En daarna Henk. Mag je toch het laatste woord? Nou, ik... Ja. Ik moet zeggen dat ik niet zozeer denk in termen van de hiërarchie. Ik vind dat een afschuwelijke manier om naar te kijken. Voor mij is eigenlijk de organisatie idealiter zo plat als maar kan. En als iemand als UD begint, in ieder geval in typisch weer die science en engineering richting, dan sticht hij een eigen onderzoeksgroep. En het kan best zijn dat organisatorisch gezien dat gekoppeld wordt met een grotere activiteit die er al is. Maar deze persoon wordt zichtbaar als leider van een eigen onderzoekslijn. En die neemt in dat kader daarvan eigen mensen aan en die gaat een eigen apparatuur opbouwen. En het gevolg daarvan is dat deze persoon ook optreedt als dagelijkse begeleider. Dat kan op dit moment voor die persoon geen Just Promovendi aangekoppeld worden nog. Dat hopen we dan te kunnen fixen op een gegeven moment. Dus dat betekent dat er iemand anders bij betrokken wordt. Dat is iemand die er dan inhoudelijk zo dicht mogelijk bij staat, of iemand die in die grotere constellatie er gewoon ook ruimtelijk gezien bijna dichtbij zit. Maar dat heeft, als het goed is, niet een hiërarchisch element waarbij de een zeg maar, het baas speelt over de ander. In die context wil ik er niet over nadenken zelfs. Ik zie dat wel als een 4-ogen-principe waarbij die meer senior persoon erbij betrokken is om die beginnende begeleider te coachen in dat begeleiderschap. En uiteraard, ja, daar hebben we natuurlijk ook mechanismen voor waarbij dat ook geformaliseerd wordt. Maar dat is niet in een baas-knechtrelatie of in een
meestergezel. Ik wil alsjeblieft. Nee, niet op zo'n manier. Maar het heeft uiteraard wel de elementen in zich dat we graag dat vangnet willen aanbieden. Waardoor we ook zeker zijn dat het met die promovendi goed gaat. Ook met de eerste generatie promovendi van die beginnende begeleider. Ja, ik ben het, als ik naar jouw disciplines kijk, toch in een aantal gevallen echt oneens met de schets van de situatie die je geeft. Ik zie een situatie, ook in jouw disciplines, waar de gedachte erin is, ik moet zo snel mogelijk onderzoeksleider worden met een eigen onderzoeksgroep, met zoveel mogelijk PhD's, en dat is mijn weg naar het Walhalla van de academische carrière. Team science is dan bijna buiten beeld. En als je niet uitkijkt, leidt het ook tot de vormen van bijna persoonlijkheidscultus rondom een lab dat genoemd wordt naar Sabine, een lab dat genoemd wordt, et cetera. Nee, het is bij wijze van spreken. Erik, je weet waar het over hebt. Dus ik vind dat we echt moeten uitkijken dat we zo'n situatie die we op sommige plekken zien, dat we die continueren. Dus team science, het feit dat je erkent dat meer mensen bijdragen aan het eindproduct, is denk ik een heel belangrijk ding. Het punt wat Peter aangeeft, heel kort, ik denk dat je echt wel een onderscheid moet maken tussen de verschillende rollen die er in zo'n onderzoeksgroep of in een onderzoeksomgeving zijn. En dan kan je nog als hoogleraar verantwoordelijkheid hebben voor een groot lab en van alles en nog wat. Maar dat betekent niet dat jij degene bent die uiteindelijk de promotor eer moet gaan strijken. Je moet anderen in staat stellen om de kwalitatief hoogwaardige begeleiding te doen. En dan ben je dus ook heel erg goed bezig als hoogleraar, directeur van een instituut of wat voor een instelling je dan werkelijk onder je hebt. Dankjewel. Ik zie eigenlijk een soort teamtoga nu vormen, waar dus waar een hele grote zwarte lab met allemaal, met een team eigenlijk, die de toga krijgt. Ik wil jullie alle vier ontzettend bedanken voor jullie deelname en jouw vurige pleidooien voor een betere academie, volgens mij. En we gaan naar het einde van dit programma. Ik wil jullie ook bedanken voor de vragen. Het spijt me dat ik niet aan iedereen het woord heb kunnen geven, maar dat gaat soms zo in debatten. Jullie mogen weer plaatsnemen. Groot applaus. Oké, dan wil ik graag, Marie-José, jou weer terug. Je hebt een slotbetoog voorbereid. Ik heb je anderhalf uur lang ontzettend druk zien pennen. Dus verwachtingen zijn wel heel hoog. Heel hartelijk dank voor deze discussie en al jullie bijdragen. Ik ben steeds in deze discussie heel erg blij dat het, en ik vind dat toch wel ineens, heel erg over de kwaliteit van promotiebegeleiding gaat. En ik hoop, hoe dit ook loopt, dat dat een serieus onderwerp wordt in het beoordelen van al onze wetenschappers die aan begeleiding doen. Dus dat we ook in het bevorderen, maar ook van zittende hoogleraren of mensen met het promotierecht, die begeleiding een serieus onderdeel wordt, waarbij input uit de promovendi wordt gehaald en van collega's in zo'n begeleidingsteam. Want ik denk dat we ook de begeleider en hoe je je in een promotieteam opstelt, juist misschien naar die jonge UD die het voor het eerst doet, maar wel in de rol van eerste promotor, hoe je je daar toe verhoudt en die faciliteert en toch je verantwoordelijkheid neemt, ook al heb je niet, je neemt de senioriteit mee, maar misschien niet het eerste promotorschap in deze, dat je je daar ook passend en faciliterend voor het proces van de promovendus voor opzet, opstelt. Ik vind het ook mooi dat we het over de hiërarchie hebben gehad en hoe die wel en niet hiermee verbetert. En ik denk dat je een heel belangrijk punt maakte, Marjolein, dat het belangrijk is dat we eigenlijk altijd bespreekbaar maken in welke rol en met welke verantwoordelijkheid zitten we nu in deze samenstelling. Want inderdaad, die teams die veranderen voortdurend. En soms heb je ineens wel de verantwoordelijkheid van de laatste stem of van het laatste woord. Dat kan gebeuren, want dat geeft ook veiligheid, want dan vang jij ook de klappen op als er iets misgaat. Maar maak dat ook bespreekbaar. En ik denk zeker dat het wel kan helpen in de hiërarchie als het niet vanzelfsprekend is en er toch ook je zeggenschap hebt over tot hoever iemand toe mag treden in de academie. Ik wil toch nog ook wel benadrukken dat wij heel erg voor het pakket zijn van toga, professor en jus.
Want voor velen is het juice ontzettend waardevol, maar voor anderen echt stukken minder. Want er zijn inderdaad niet altijd promovendi. En dan nog steeds is jouw expertise zeer belangrijk in beoordelingscommissies en ook in internationale gremia of consortia. En is het heel belangrijk dat jouw expertise met de term professor helder is en ook dat jij in toga vanuit jouw expertise zichtbaar bent als gelijke. Ja, dan wil ik nog eigenlijk... Ja, dus ik zou zeggen, die verschillende disciplines zijn heel belangrijk en daarom het hele pakket. En heb het erover wanneer je juice krijgt. En ik zou zeggen, ja, als iemand het juice heeft, maar het niet nodig heeft, is dat natuurlijk ook niet zo'n probleem. Maar kan je wel mooi met die toga en de titel toch je verdienste of jouw expertise weergeven. Ten slotte nog een woord ook van hoop, want ik vind het mooi dat we, ergens vind ik het eigenlijk vreemd, maar laat ik het hoopvol benaderen, dat in de startersbeurzen er toch vanuit universiteiten een push leek te zijn om beginnende UD's, een promotiestudent of een promotiekandidaat, aan te laten stellen op die beurs. Dat geeft aan dat we eigenlijk wel zien dat die promovendi dat kunnen en een project kunnen verzinnen en ook begeleiden. Dus ik hoop, nou, stel dat dat wenselijk is, en dat is wat ons betreft helemaal niet wenselijk, maar het geeft wel aan dat dat vertrouwen er is en beloon dat dan ook met het juice. Maar zorg ervoor dat tot dat juice ook iemand goed begeleid wordt om dat te krijgen. En als iemand dat heeft, blijf die ondersteuning bieden en blijf ook zorgen dat die begeleiding kwaliteiten goed uitgevoerd worden. Daar wou ik het bij houden. Dank u wel. Dank je wel, Marie-José. Wij hebben nog een aantal vragen via de Mentimeter. Dus pak jullie telefoon weer er even bij. Nog steeds dezelfde code. Mij is iedereen er. Wie heeft het meeste baat bij het huidige stelsel waarbij het juice aan overwegend hoogleraren wordt toegekend? Ja. Nou, mooie, ja, een beetje retorische vraag. Aan de hand van de discussie. Ja. Ja, wat moet ik hier nou... Wil iemand hier nog iets over zeggen? Eigenlijk, volgens mij hebben we deze discussie wel heel duidelijk gevoerd de afgelopen periode. Ja. We gaan naar de volgende. Volgende vraag. Heeft het debat je mening veranderd? Dat willen we natuurlijk weten. Dus... We hebben erover nagedacht, expres niet van tevoren gevraagd, ben je nou voor of tegen? Dat creëert ook een dichotomie die volgens mij veel genuanceerder ligt in een debat. En dat hebben we volgens mij ook heel mooi gehoord vandaag. Nou, ik was tegen, iedereen professor, ik ben nog steeds tegen. Shout-out voor die mensen ook om hier dat bespreekbaar te maken. Ik was tegen iedereen professor, maar ben u voor? Ik was voor iedereen professor, maar nu ben ik tegen. Ja, dat is 2%, dat is één iemand. Ja, ik ben heel benieuwd. Als je dat bent, dan schroom je niet om je kenbaar te maken. Dat zou een leuke discussie zijn. Maar ik begrijp ook goed dat je anoniem wil blijven. Ik was voor iedereen professor en ben nog steeds voor, jeetje, ja. En ik heb geen mening. Dat begrijp ik ook wel eigenlijk. Wil iemand hier iets over zeggen? En dan bedoel ik met name die persoon die eerst voor was en nu tegen. Iemand anders? Ja. Wil iemand nog hier op reageren? Op mening verandert aan de hand van het debat. Het is denk ik wel interessant. Ja. Als dit zo is, wat
als dit zo is, waarom is het nog niet zo gebeurd? Ja, waarom hebben we dit debat? Ik denk dat omdat het is er nog niet, maar dat we daar wel naartoe bewegen. En ik denk ook dat dit debat ook een belangrijk vervolgstap is om toch ook het woord verder te spreiden als het ware. Ik denk dat dat een heel belangrijk element is. Hè? Als je kijkt naar hoe cultuurverandering te werk gaat, dan heb je een aantal dingen nodig. Dus één is een community, dus een gemeenschap die dit denkt, die vindt dat het anders moet. Nou, daar begint het eigenlijk bij. Maar je hebt ook beleid nodig en je hebt ook hetgeen nodig wat het mogelijk maakt en een incentive structure. Dus die worden allemaal gecreëerd, maar ja, het is er nog niet natuurlijk. En ja, we hebben niet allemaal rectoren die glunderend naar dit initiatief kijken. Wil ik naar de laatste vraag gaan? Wat ga je op je universiteit doen, kijk, op basis van de discussies die je vandaag hebt gehoord? 1 is een gesprek starten met mijn directe leidinggevende, aansluiten bij de discussies met het CVB van mijn universiteit. Iedereen professor aankaarten bij de medezeggenschapsraad. Wegblijven van deze verhitte discussie, kan ook. En van een afstandje de discussie volgen. Ja, kijk. Actief. Mensen gaan het aansluiten bij de discussies met het CVB. Vooral. Eén laatste reactie hierop van iemand. Ja, ja. Ja, sorry. Ja. Ja, dit antwoord hangt natuurlijk ook wel heel erg af van waar je staat, zeg maar. Als UD loop je niet zomaar, zeg maar, het bureau van het CVB binnen. Denk ik in ieder geval dat onze rector dat niet zo tof vindt. Ik ben zelf voorzitter van de Young Academy Groningen, dus dat mag ik dan wel doen. Dus ik heb binnenkort dat gesprek. Ja. Maar inderdaad, medisch zeggenschap, ik denk juist dat het overal, dat iedereen iets kan doen. Als je voor bent in ieder geval, degene die tegen zijn, heb ik vandaag ook minder gehoord. Maar dat lijkt me dat je overal iets kan doen. Ja. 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 Doe iets. Ja, mooi. Doe iets, dat vind ik eigenlijk een hele mooie, mooie afsluitende zin. Doe iets. Ja. Doe iets, aan de slag. En ik denk dat dat denk ik ook een belangrijk doel van deze bijeenkomst is geweest. Ik denk dat we een heel mooie discussie hebben gehad, waarbij heel veel verschillende perspectieven ook zijn belicht. En ook is belicht hoe complex soms de discussie op een universiteit kan zijn en hoe moeilijk het soms is om verandering door te voeren. Voordat ik jou het laatste woord geef, Sandy, wil ik iedereen heel erg bedanken voor jullie komst. Is er nog een vraag? Oh, een open vraag. Oh, goed dat je het zegt. Er is nog een open vraag voordat ik jullie bedank. Volgende, ja. Ja, wil je nog iets delen over het debat? Ja. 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 Maar ik geef mensen... Ja, mensen kunnen niet schrijven... Nou, heel veel mensen kunnen niet schrijven en luisteren tegelijk. Dus ik geef toch even de... mogelijkheid om te reageren. 2 minuten? Ja, dan moeten we weg hier, ja. Dan komt er een nieuwe club. Is er een borrel trouwens? Kijk, er is een borrel. En dan kunnen we dit verhitte of niet zo verhitte debat of discussie voortzetten. En ik wil daar ook iedereen voor uitnodigen. Bij deze dus ook mijn dankwoord. Ik wil jullie heel erg bedanken voor jullie komst en live komst. Ook de mensen online voor het volgen van dit debat. Het is ongelooflijk belangrijk dat we dit debat voeren. Niet alleen dit onderwerp, maar überhaupt debat over verandering in de academie. Dit moet je samen doen, je kan het echt niet alleen. En daarvoor en de verschillende perspectieven van verschillende functies is denk ik ontzettend belangrijk om die voor het voetlicht te brengen en die mee te nemen in deze discussies. En dat er niet een goed of fout, het is geen zwart of wit discussie, absoluut niet. Het is juist een hele genuanceerde, gelaagde discussie die we met elkaar hebben gevoerd vandaag en ook zullen voeren. Ja, dat is net wetenschap, is ook altijd genuanceerd en gelaagd.
Dus heel erg bedankt jullie. Ik wil ook heel erg bedanken de werkgroep en mijn naam is Sanli. En ondersteunende team van dit debat. Jullie hebben geweldig werk geleverd om niet alleen de werkgroep vorm te geven, maar ook het debat voor te bereiden. Dat ik eigenlijk binnen een dag kon inspringen en het is geweldig geregeld. En ik wil natuurlijk ook de panelleden bedanken voor jullie komst en jullie waardevolle bijdrage aan het debat. Dankjewel. Nog één groot applaus. Ik ben de enige tussen jullie aan de borrel, maar ik wil gewoon ook iedereen bedanken die hier hun hart heeft voor die gezonde academie in Nederlands. Dat is goed. Bij de Young Academy, we waren voor en we blijven voor. En we hebben de steun van 70% van de mensen. We gaan doorzetten. Er is een slide die komt. Ik zou zeggen dat ook zoals we laatste, doe maar iets. Maar als ze het ook niet willen doen, spreek met je collega's over. Omdat wat spreekbaar is, beheersbaar is. Of what's speakable will be manageable. We hebben bij de academie ook meerdere activiteiten over gezonde academie. Met name ook hoe gezond de academie is. Die academische thermometer. So, daar kunnen we gewoon invoelen en daar gaan we eigenlijk daar acties richten. En ook bij die vakbonden, de AOB heeft ook volgende jaar als het jaar van iedereen professor benoemd. En dat begint met die Academy KISS. Zoals jullie mensen kennen die hebben hart voor die iedereen professor, ook voor de Nederlandse Academie. Stel voor je collega's of jezelf, niet maar, ik ben de jury. In 4, 5 februari bij deze link van de AOB. En met deze hartelijk bedankt voor het komst en gezien de borrel van de discussie. Dankjewel.